Yeah, maar one. Yeah, man. Ik ga een PC laten zien van ik had het 3 jaar geleden ook al laten zien. Maar PC is zo belangrijk, die Albina man toe. Toen van Chimboy tijd was dit een you ben je niet dat we gaan samen bij you, want alleen maar heel veel van die dingen. Mijn keer zijn in Paramaribo geboren. Dus sommige verhalen zullen voor hun misschien fantasie lijken of whatever. Niet eens Paramaribo, misschien Nederland of Frankrijk, whatever man. Dus ik ga even kijken waar ik het heb hoor. Even checken. Nee, verkeerde tory. Kijken waar ik het heb zitten. Heb ik deze tory gepast? Nou ja, ik plaats het even hierin. Ik had eentje gefixt, maar een beetje ik was aan die kabaka, maar ja, anyways, we zitten quickly. So, a movie voor wama bezig wan poko tutaki Rastaman sani. Mij legt toen si voor veel uit omdat men spijde man kan jong poko zo maar die naifu sutan taki. Dit aan ja zo na jobe jawa zo. Jobe nyoni ne de begi watolias. Toen hadden ze ons dit ook verteld. Chimboy tijd. Voor dakwami. Nou dat we lukwatoli voor dakwami. Den betaki wanda be meke anga TV anga sani jemma konya opogwe anga den toor dati. Dat was zo die meeste ja film ja ik laat dit zien omdat dit is onafhankelijk van mijn mensen in het bos. Hadden ze ons dit zijn verhalen van mijn opa tijd. Weet je, maar ze hebben een movie van gemaakt in Ghana. Laat me deze sani even weghalen. Dus ik ga PC van laten zien. En de man die sabi atoli tutaman o herkennen atoli taman niet. Suma die sabi dat taki taigi den taman sai sabi. If je no sabi tu kan go look qua film dape. Weet je. Maar anyways, ik laat PC zien. Het heeft Engelse ondertiteling vind naar Engels, maar dan moet je stoppen af en toe. Itaki pikins aan ieder tussen voor de moro. Ja, more richtinggevend, maar ja, let's see it man. Dus a film ya na futata Okomfo anoche. If je buntu je anoche en yeah, a chaipi, yeah, let's leave it at that. Sama di sabi da a horen hege conclusie dape. Let's see NPC. But say mama. Say mama. Dus hier ga je zien dat 2 matties is net als ook in het bos hoor. Iedereen maakt ruzie over wie wat is. Zo van, dit is net als onze Jesus story in Afrika. En niet, ik moet niet zeggen Afrika, want dan gaan ze Tata Seibu, Amenfi is ook weer in. Er is een story van een andere kerel die ons had meegenomen van Mali tijd. Van Egypte naar West-Afrika. Die heette Tata Aseibu Amenfi. Maar die ga ik een andere keer doen. Maar deze Tata Okomfo is degene die gouden stoel had gemaakt voor die Ghanese en zo. Voor die Ghanese koning. Weet je, in die tijd. Maar je gaat zien, ze zijn Adentra, Asante. Dus net zoals wij in het bos zijn in Suriname, zo zijn ze ook in Ghana. En soms gaan ze ruzie maken van, ja, die kill is Sarah Makaner. Nee, hij is ook Kaner. Nou, mama, papa, Makane van Masayeta Kisambe doet dit of Fusani. Dat is de begin, weet je. Dus ja, iedereen wil gelinkt worden aan het goede, zeg maar, of aan het geweldige. Maar anyways, let's see it, man. Oh, not trop, Rebinan. Zeg ja. Timino nam na waka kraso. Atopa, enti dada unya hu misubai. Ya kasi ni pa ye fucking ya no krepa. Se bi ni nyansa che ho. Mimi fu konfo no chikuro ma ogugwa. Enti nyansa che obeblebe. Sika se wona mama wo to. Wo to no ma me bua no makodidi. Sege ya. Wane ka tro so konfo no chiwu fre ogugwa. Na wonim da. Wane ka sa abakosam ne. Wane ka sa abakosam che na ja wo to ni so fre ogugwa. He, chira mama nsin.
Sege ya, ma menka bako samuno enchere ye. Eya mia menna na kwa apia kubi. Awo wo me mame. Ono ne ka bako semi chira mi se Okomfo no che ofra kuna. Wona na adweme na onetrim. Nka nkwase ase. Me se ofra okugwa. Ofra kuna. Ofra okugwa. Ofra sa. Ofra okugwa. Wanu nwi. Wanu nwi se sapo. Ofra. Zie je wat soms gebeurt? Die ene keer zegt jouw opa weet niks. Die keer is van Akugwa. Akugwa is het andere dorp. Maar die andere keer zegt nee, hij is van Aguna. Weet je, maar anyways. En je gaat ook een van die namen. Dat bijvoorbeeld sommige van mijn familieleden, die hebben naam van Kusi. Maar is een naam van Ghana, is Akusie eigenlijk is het. Maar wij zeggen in Suriname zeggen we Kusi. Daarom heb je sommige familieleden van mij, die hebben die naam Kusi en dat soort dingen. Weet je, maar anyways, je gaat het hier ook terugzien in een van die pieces. Maar let's see it, man. Asante aguna. Ofra okugwa. Asante aguna. Ofra okugwa. Asante aguna. Ofra okugwa. Ma menka sasa. Hey, slow. Asante aguna. Ofra okugwa. Dia someone, no you did say. Nana we dey ntiti aso. Fache pa. Me onko brebo ni odi atopa. Na mso mi sige ya. Ye din sa rensa kuro yi mu. Na me kire se Okomfo no che ofiri me kuro ma okugwa. Chinchina etwa onzo so ofira agona. Nana we dey wa ba die. We yo ba panyi. Me gidi so betimi abo enchire mu. Tina we dey. Nana nom. Mo die pesa tenasi yo. Met Vinted's nieuwe categorieën verkoop je al je preload. Ja, reclame. Zo, dat Tolifu Dakwami ben geboren. Zoals het in Suriname is, in het bos bij mijn opa en zo. Is gewoon familie van mijn opa en die Dakwami. Dus die naam die je ook hierin gaat zien is opa. Als ik zeg ik ken mijn mensen. Maar anyways man. Dus Dakwami ben geboren. Nee, Jamakong. Nee, apikin be opogwe den taki yang adesan dati verdwijn. Daarom wanneer voor ben geboren to pepino, ben geboren ga to fesitifi dat de be den kina amang anga desan de. Neem ko sha film ja so to mana wanga do betei gi mya sanang fu over adaya. Dus die be ja sana ne wamang aten jama be visi ete. Ja so mutaki. Ja ma be gi mya toli. Over adaya taki. Dus awenti be balina matapete. Na mabe da awenti be taki so wanda fufu si temblawa. Ne dim kwa Holland ne mi go vending. Isi asom ko na film. Jama anyways man, let's see it. Maar je ziet dat je pikje verdwijnen naar de zande in kevato legina sana. Zoals het in Suriname wordt verteld. Zo ga je het hier in Ghana zien. En ik laat het zien omdat het een verificatie is. Gidema ALIMINA nga. Die man die jij nyabusi. O mensa makase fi me bodul dan ala de man di jay nyabusi dan de igan da begya tolia of kan de ino oru sayete fi be ye fa tolia fu Dakwami. Yeah, yeah, let's see it. Ejano. Dibe tese. Awaka unia. Mine. Awaka. Hey, no way. Me de ko abiwati ya. Abiwati. Minya, ene we dey me call yes me ye di bro awa. Na wo be. Yo. Ene yo ya. Plus je moet de kleding van die mannen kijken. Als ik zeg, mijn mensen dragen kleding net als in de Bijbel. Of je ziet het ook bij die Boeddha ook hoor. Bij sommige Chinezen hebben die kung fu kills. Maar ja, van die kung fu is voor mij easy hiernaar. Ik zou wel een movie van over maken 3 jaar terug. Van kung fu en dat soort dingen. Dat is allemaal een synchronisme. Want wat wij doen heet... het heet niet religie. Het heet een religie is een regel, is een wet. Wij houden gewoon aan bij wetten. Want als je zegt religie, begrijpen mensen andere dingen daarin. En daarover. Snap je? Wat wij doen is meer pantheïsme. En pantheïsme is water en aarde, net als in de Avatar.
En air, de 5 elements. Zo moet je dat zien. Maar dan met dieren erin. Precies zoals in de Bijbel van een leeuw met blauwe of een serpent. Dit. Zo heb je ook in Kung Fu in China. Van Tiger Style. En ze gaan ook zelf de geluiden maken zoals heel veel Kung Fu's. En in Suriname ook. Als je ze zou zien. Als het echt is tenminste. Niet gespeeld zoals neppe dingen wat we vaker zien. 70% van alles om je heen is nep. Weet je? Dus maar anyways, let's see it. Dus dit is onze echte geschiedenis. Isabi, dit is naar je original route sefi. If you na ALIMINA man okanisi en yasa maka moksi okanisi en bufuruf de ma perutu na daya so piat daya be komoto na da route fu om en fude. Dus anja belangrijk visie. If one no twee met daarom met je taki if de mai weri eja sana pesi de figo. Ja, je kan altijd zeggen van want voor mij is het makkelijk, want hier Afrika is hier vlakbij. Dus ik kan al plus waar je hier nu ziet Ghana, vroeger was het Timbuktu bij Marokko hier beneden bij Spanje. Weet je, dit heeft allemaal ook tie-in met Zwarte Piet gedoe wat je nu ziet. Ja, dat ga ik in andere movies nog, in die series. Want ik ga nu alleen een kleine pissie van dit laten zien. Ga ik mijn muziek weer spelen. En dan ga ik andere keer weer andere pissie doen, weet je. Dus dit is meer gewoon van... zij die een idee hebben van... dat is mijn roots. Ja, weet je, Temaiko Tegi, Laulau Sanimo, Taki, Rastaman vriendje of Busiman DC of whatever. Dat je kan go qua film, ja zo. Dat je vier refi op en top, dat je die maar zomaar. Ja, hè? Die mensen zeggen de mo, die mensen zeggen de mo, die mensen zeggen de mo. Die baas ze buni, ik doe nou voor sama voor een andere voor. Als ik me de boer me zo. Mensen, die mensen zeggen de mo. Mensen, àwọn wadi ba sama ya me hun. Beja wodi. Di mentesi. Eja no. Sempe kube. Why? And I'm make what be na wo. Aja mo yira. I feel dia kwala ya me kwaje na wo. Abe ma kama. I feel dia kwala be to ha. Okuta budru ya. Hey! Semi egu. Mentesi. Budru ya ne kosua. Ja no na dia ji. Kosua dat den toen man die is ja wat tweeling de ma konkuma in film. De wisi man de ma sai si me konkosi ja zo nee na den to kelia. Dus den to kelia voor den to man se a pikin de da kwami bem klaar en direct jabi geboren. De ma wisi gaan die kel gewoon die nafa voor den se vinke o men kel je kotaki laulau sa ni zomaar. Dus omoro de mai taki amoro meshi taki ana de mansani. Ja, a tekenfilm de mai dai en na me meke tekenfilm dus mi kan sabi. Plus a mi ejo susani. Ala sansa me sorja mi ejo susano wa mano ma kotak next. Maar nou sabi mi di futu mooi sefi. Let's leave it at that. Kusele bafa faya mwana kiati uzu jimi usio kusoni enda dufa ai dere tu odwana dere tu nipa me so ko dufa ai di mentese de mo awa sebeni me kasi senti opanda oda ho odo sisi akwandana chan ya fa ba ma ka dabe wo dini me you from now from
Ja, some be a shrek. No, somebody say. I can't buy ya, Okuta Budia. And the Kosia, the Dufa. No, the buyer. Hey, Abra, Mr. Wa, no way you must do it. Plus famille so ia demande de kitaki yogo teke sanye ke kautere fai be taki de taki yogo visi amomio mo ki mo en ke sala I pike de no kaba. Teigba. Adisina pisipe iere ataki akusiato. Yo ya utaki anendi esia sana. Kana ba ya okuta dua. Ene kosia ne dofa. No de baie. Ya kaya nende to kusia ma wetaki kusi. Le chenke wa woord ke oogappel. En amana wa exi. Weet je, maar anyways, dat de Sandes heeft hem afgelegd, JP uit. Omema abian in de binnenland kusi. Weet je, dus daar is hij ook toe in Komoto. Arutu. Daarom de Sanja me zo jeden voete mij weer edia pe janda. Taki pe si de jere. Aso, de ma vriendje. Ami takso. Kom hoor in dat pe. Hey, Abra, Mr. Wa, no way you must do it. You must you. Ubusa. Ubusa. Tese di mo. Tu comprends de tese di mo. Tese di mo. Di tese di mo. Tese di mo. Oh, ça c'est film sportif de mo. Hein? Oh. Di tese di mo. Oh. Ha, ça. Mais nous ça c'est. Precies, zie je? Zo wordt het in Suriname vaak verteld. Van een moeder was met haar baby, bla bla. Ging ze weg, kwam ze terug, toen was die baby verdwenen. Zo begint die story in Suriname. Eigenlijk begint het hier, waarin het hier zit. Toen ik het eerste keer zag, dacht ik over, huh? Hoe weten deze mensen deze story? Toen ik zei, weet je, maar anyways, let's see it, man. So de dauda. Eh, we gaan er doen. Waarom ben je toe? Oh, ben je toe? Oh, ben je toe? Zie je? Omdat een aversie naar een kina maar naar een filmier, naar echte kina, jape voor si man de kitaki. Oh, dat mijn potika, bita, dat is aan jouw vriendje. Dit is gewoon de movie gewoon. Maar wat, dus, omdat die geit langs liep, en dat is een aversie. Maar dat soort dingen, vele mensen gaan dat niet begrijpen. Omdat in hun hoofd hebben mijn mensen bestaan niet eens voor hun. Dus daarom heb ik daar gezet ALIMINA, niet eens Albina, voordat mensen gaan zeggen ik wil hun land stelen. Ja, dus laat hun land voor hun. Wij hebben groter land, andere plek. Ja, Jos zie je. Beginnen met goede gewoontes is moeilijk. Heb jij mama zijn? Heb jij zijn? Kom van Paul. Ja, na me baila. Ah. Hey. Mira, ano wa he. Na no Ibrahim wa fa ya, he. Ana na be danu wa ya fa kura ano. Come. Ti mentese. Zie je, ze ging water halen voor die baby. Ze kwam terug, die baby was weg. Maar er wordt dan in die movie gezegd nu dus een aversie van hem komt langs. Maar dat is gewoon dus bedacht. Want niemand wist waarom die baby verdwenen was of hoe die verdwenen is. Althans in Suriname in het bos. En ze zeggen jou gewoon van die moeder ging, ze kwam en die baby was weg. Weet je? En die baby in Suriname heet die ook gewoon net als hier in Dakwami. Weet je, is gewoon van mij, is mijn familienaam, is mij in het bos.
Op Albina ook, als je naar Mekevi daar gaat. Al die kills zijn Kwami, weet je. Hun familienaam, net als Akele, is familie Akele en al die familie daar. Maar anyways. Dus de man zei in Albina, zei jonko, kan de 20, 30. Dan heb je een idee tegen je, de maita kwam bepaalde sanitak. Na true taki, hè? En taki Mickey Mouse. Just saying. Ik ben nou die sana. En ja, brother, me tia me ni akura ye di agro. En na me se me kwete nso abere na watimi ada. Me ba ya we katana na mu na we. Hwe, me bi en to me yisani. E mi hu akura no. Wo bia susu ni ha. Die mente se kra de mo. Akura de so ntimi nyina sa. Ye hwehwe no. Wontimi nyina sa. The one here fa. A brenda has a sia. I'm on for free here. Yeah. I'm on for free here. Yeah. I'm on for free here. Yeah. Wat jam? A man voor vrije. Maar anyways, je gaat zien, bij deze PC is ook goed om te zien. Je gaat zien dat die koning, en zit met zijn vrouw toch daar, maar die vrouw mag niet met die koning praten waar iedereen bij is. Zie je? Dat soort dingen bedoel ik nee, voor menga in nou PC, omdat die regels van mijn mensen zijn in schrift, zijn oude wetten. Niet van nu, van way back. Maar je gaat hier zien, die vrouw van die koning mag niet rechtstreeks met hem praten. Niemand daar mag met die koning praten, behalve de kabiting, de linguist. En ze hebben ook een basia. Meestal is het basia, kabiting en dan gramang. Een 3-eenheid zijn ze meestal. Weet je. Maar let's hear it. Ik kom horen in dat want ja. Weet je, maar tu me penny voor ze. Is je wel Oba hima ma me nya me ho ntiase se. Ye ba bi siem no ne was ndika. Ti fa to oba hima ni se ye nyina ye siem. Asem ko no on kam yiti. Yo nana hima, eta bo tede na. Yo. Neto wanyanya momo enu de. Zie je hoe zij antwoordt? Die linguist, dus die kabiting en die koning zegt die linguist, dus die kabiting van zegt de queen, de koningin, dat ik bla wa wa wa. En dan zegt die linguist tegen die koningin, je hebt gehoord. En dan moet die koningin die linguist vertellen van, nou ik wil hem dit en dat vragen of zeggen. En dan moet die linguist dat aan die koning zeggen. Snap je? Dat is dus een beetje mijn cultuurdingen. Als ik zeg van, hoe kan Brunswijk zomaar dingen komen praten namens de koning en zo. Dat kan helemaal niet in mijn cultuur. Ja, just saying. Hier zie je een demonstratie, hier zie je een kleine demonstratie daar. Afasha teni beji mo ojura afasha. Bejan enu modi ese ana twuma mo tututu ndebiete. Ene na baba lo. Ne bejan so ojura mobile. Ebo ojura koti yete. Asokwa akura beti hunko. Na no na metere ni. Yo. Nana ne mpanifo. Em se nia oba hema kan ne tintin tete am nyina ne se. Nana hema se opeso hu enhyehyɛ ya fa dwumadi a eba so no enu ti ne ahyia mu ha no pɛ. Ochamo. Mama. Oman feye. Yemra. Oman feye. Yemra. Oman feye. Yemra. Yo, that's big. Therefore, be send the kasa. Asema ba him mekan. Na me ne nya adwum. Ale. Ana asema ka entia senim. Ye wa nyanim se me kankura. No therefore mesi adwura fa hye bedi bia. Sanet ye. Me na adwura fa hye esimi na so. Sa adwura fa hye bedura. Ana me di jimidi. Ewa akurasya no. Ana me di nyame ma ewa akurasya no. Me ni nwa. Kwa. Ana mama mfa boti mo so. Me akuto ntutuye. Ye ni de nyin ndiam so. E si dai no ba me kasa sem sei. Me na simi na so. Me akuto ntutuye. So ba me kasa sem sei dia. E se hian sai fata se betra. E se ntase ni. Ana me boa. Me boa. Kra mo jam kasa yi. Mami kasa. Wo yo ba ma na kasa. O dia se na ye. Bini wata me. E komo a. Jumadi bi e ko a. Nana me mama trasio. Nana me mama trasio. Person. Na mo ba hifie to. Wo de me ka ba hifie. Demri kasa. Zo mba tomra. Ano, die mente. Hier komt die vader heet Ano.
Ja, je ziet het al, daar is net als, ja, laat ik dat niet uitleggen. Maar ze komen die koning vertellen van, kijk, en mevrouw heeft net een baby gekregen, maar sinds die baby is gekomen, gebeuren onmeen soort dingen in die Osman. Wat moeten we doen? En dan gaat die koning hem zeggen om naar die priester te gaan. In het bos gebeurt hetzelfde. Als een baby wordt geboren en er gebeurt iets vreemde dingen om die baby heen, dan brengen ze die baby naar die priester of een priester. Dat noemen ze, in mijn cultuur is dat de Berewinti. Weet je, Abegadu. Elke zaterdag, zoals vandaag zaterdag, houden mijn mensen ook kerk. Maar dan bij de Begadu. Ze gaan bij de Begadu langs en dan houden ze wat jullie hier kerkdienst noemen in jullie kerk en dat soort dingen. Dat hebben zij ook gewoon. Weet je, dus maar anyways. Als ik zeg van, deze dingen hebben we meegenomen uit Afrika, is real. Ja, ik ken mijn echte mensen van begin van tijd, niet alleen van hier. Vanaf begin van de wereld weet ik waar mijn mensen vandaan komen. Een groot verschil met de anderen. Just saying. Is het heel betennen, ben ik voor moest je heen. Sabi money mo. Moet je nou niet zeggen meer. Dan zie je aan wat. Na, wanneer kwalei het dan niet meer waar. Kwalei het daarvoor. Was je ook al zo? Ama kwalei na nu vise. Is kom die kwalei. Wo hura dem wa. Wasan ba ye no. Akwalei so tu ye so mi. Akwalei na hira. Dede bia no wasam sim fie. Opani, Mr. Wa, debe awon wasam na fie. Ha? Awon wa be na, awon wasam na fie. Wakra obua. Aso kan entro. Ukobe unukura no ehu de tim fie. Ni ewuli esebute mu fie, esebute. Adai. Mu fie angwa no a mo no twa fie bi. Zie je de reactie van die Wisimang? Die tweeling zijn Wisimangs. Dus ja, je kan die film altijd ook natuurlijk. Want die film duurt normaal 3 uur. Ik laat alleen kleine pieces van zien. Als herkenningspunten voor sommige mensen. Daar ook op Albina en in het bos en zo. Die, ja. De taal die zij spreken heet Twi. Is Twi. T-W-I noemen ze dat daar. Maar ze zeggen Twi, niet Twi. Wij zouden Twi zeggen, maar zij zeggen Twi. Weet je, net als Adenchra. Maar wij zouden zeggen Adenkala. Je ziet, Adenkala. Maar zij zouden zeggen Adenchra. Maar dat is die afstand van die 500 jaar uit elkaar. En dan krijg je dialecten. Net als tomato en tomato. Dus ja. Kom vriend. Ja. Kube. Onia Kube. Kube. To be in one much akwea to say. Ba yerende kwame. Zie je, dit is die zus van die moeder. En die moeder is naar de gramang, dus naar de koning om te vertellen de baby is weg. En die zus van die moeder komt langs om te kijken hoe het met die moeder gaat. En ziet die baby gewoon daar, maar zij weet niet dat ze op zoek zijn naar die baby, dat die baby verdwenen is. En inmiddels terug is gekomen op zijn plek. Omdat die geit, die aversie is al weggegaan. Dus dan kan hij weer relaxed zijn. Zo heb je dus bij mij mensen aversies die mensen in Paramaribo of in een moderne stad niet zouden kunnen begrijpen. Waardoor heel veel van mijn mensen in het bos blijven. Rekening houdend met dat soort zaken van betrem nog wat foto jij, want anda boeia, toen si no heeft niet gotanda, dus aan die moedu gigadu no mandu, dat de mij hoi afstand, maar heel veel mensen gaan dat niet begrijpen. Daarom zeg ik zo vaak tegen Kils, nee, je hebt geen cultuur, heeft niks te maken met Paramaribo of niet. Daarom Brunswijk zelfs heeft geen cultuur, anders zou die bepaalde dingen niet doen. Ramon Maknak heeft totaal geen cultuur, anders zou die bepaalde dingen niet doen. Dat soort dingen moet je begrijpen, ja? Dat is real talk aan APTV. Just saying.
Abie no mo ja kura to fie sei. Na wodi ni bi twam. No be fa kura ka me rende. Kube. Na ifa na mo kwent mo ja kura yi. Eh? Abena dobi. Etu na be fa kwala yi. Me, abena dobi. Kube. Oben to me bia. Kube me ba ya kura da. Me to na me se me fa. Na ma chia mo me ba ya kwa me nkwanda da. Zie, zij denken dat die zus die baby had meegenomen zonder dat die moeder het had gezien. Terwijl die baby is weggegaan en zelf teruggekomen. Zo wordt het ook verteld in mijn cultuur in het bos of Albina in Suriname. Van die baby gaat weg en komt gewoon, maar dat is die jeje van hem doet dat. Niet die baby doet dat hoor. Dat is gewoon, hij heeft wat bij mij mensen noemen een jeje. En jeje is wat zij hier een soort engel is. Ik ga het niet vergelijken voordat mensen om in skaf komen praten. Wij noemen dat jeje, weet je. En die jeje doet dat. Die beschermt die baby. Die weet wat die baby dus nodig heeft. En het is net als die baby is met een eigen vader en moeder gekomen. Zo moet je een jeje zien. Ja, jouw jeje is... één, maar is moeder en vader, dus die doet alles om die baby in leven te houden. Dat is wat je nu ziet. Weet je, want als die baby daar was gebleven en die geit zou daar komen, die baby zou misschien ziek worden of iets gebeurt met hem. Omdat dat wet is, dat zijn wetten die wij hier op aarde niet kennen. Maar die jeje, die beschermer van hem, die weet dat. Omdat, that's a long story. Om te vertellen. Je kan altijd nog die movie zelf checken, maar let's see it, man. Nou, yes, sir. Maar de Kube, die aan mij. Meneer Great, ja. En dan ben je nou bro. Nee, nu want to me sim kofen so abreno. Me din so yi ba ya kole so 2 years so me me na kole. It is what for tell me fa kole. Me. Kube. Ejano. Me twam. Me se me fa ha machiam. Me do ase mu akole na da ase mu. Na me kwa me gina gba mu dia me kwa me kasa se ade tin mo ja akole wa asa. Ye fra him fie kra na eba yi o. Ya dia kwato na nani kra. Me twam na me se ma me fa na me nchia mo. Ejano. Me ba ya akole nkwa na da ha. Kwa mi papa bi mo ja akole atoa. Wudi ni bi twam na ma akole chi no de ko ya Kube. Abna. Ejano. Ese ta onaka. Dino kwale pa. Dino kwale. Kia bebiao. Se me kwa me kasa. Na feda na mo ka jesa me na me fa kwa. Kube. E de ko bona na ma ne sa kwa no de na me. Kube. Enye na me ko bona na ma na me fa no. E ja no chase na Kube o ka kire me. Kube. Enye hwe. Fa kola no ko to na wona. Ya fa kire be fa. Aya ma munyi ja kola no sa. Aya ma munyi ja sa Kube. Sine. Asma wo ka wonte. Wose wo ko sensu abre na oba na kola na ho. Enye ti na me ka se wona ja wa be fa kola. E ti me me be fa kola e de no ko me na me fa de no ko ya na. Hey, abrado dobi. Kube. Mama mo wonya me nwanwa. Kube, me klala pa Kube. Me klala. Wo di twa so. Enti e ka no wo gidi pa asas mama wo ken. Di no kwale pa. Di no kware. Anu ti kwa ne kwa hemfi na ka hemfi kwa ye de wo. Hey. E ja no me ko. Enti achiri. Why? Ai. Enye di owi. Wat zei ze? Ajano Mekong. Zelf die naam ken ik. Let's leave it at that. En maar wij zeggen ook Mekong. Van ik kom zo. En je ziet daar gelijk zo weglopen. That is funny, right? Just saying. Ja? Enti e no wo gidi pasas mama wo ken. Di no kwale pa. Di no kware. Plus je moet zien dat zij met die Adja schrijven zij met een G. Net als Adjako. En zij die hersenen hebben weinig woorden nodig. En die kwam je kwa hemfi na ka hemfi kwa ye de wo. Hey. Ejano, meko. Enti achiri. Why? Ai. Enye di owi.
Mota, ago! Zie, en het gebeurt precies zoals in het bos in Suriname bij mijn mensen. Zodra ze iets niet weten, ze gaan naar die... is een berigado, omdat dit is die zeg maar de arts van hun dorp. Dat is gewoon net als... dat is in mijn cultuur is dat een gestuurde door onze God om voor dit dorp te zorgen. En deze mensen in dit dorp. En misschien omgeving, misschien nog verder hoor, maar dat is gewoon bij voorbeeld. Daarom, en ik heb het niet over die neppe mensen die komen praten van berigado en dingen verzinnen. Ik heb het niet over dat. Weet je, voordat mensen komen zo, nou mina berigado, nee, in mijn cultuur werkt het niet zo. Alles is echt. Alles is echt. We zijn niet met fakeness, zoals ik figuren zie, zomaar, oh nee, doe dit en dat. The Most High will not be mocked. Zolang hij begint doet deze anja, is je Josiki de dadelijk. Dat wat jij wist, was je aan zo. Ja, tenminste, althans als het een echte God is, dan niet. Just say it. Nana, ya visho na ya be populo mwa. Obi anyi yeso nim so ni onke ya kwa pra ni. Na so free na. Putu pro be piase. Da se bre. Ya na mo pe. E no mo di yen eye. Sanati. Enti wete. Eni no bare. Dimetese. Nana, asema wo ho ni se. Ye bay, aye kwan frempon. If we say ye wo no, asumdwe adi asumdwe, ye nya bi. Zie je het verschil met Surinaamse indianencultuur? Als ik mijn dingen zet, bijvoorbeeld zoals in de background zit, komt allemaal daar vandaan. Ja, laat ik dat ook gelijk bij vertellen. Ja, komt allemaal daar vandaan. Al mijn leeuwen en alle tijgers, alles komt daar vandaan. Heeft niks met Suriname te maken, omdat Indianen ook tijgers daar hebben. En dat, hij wil ons dingen stelen. Daarom zeg ik al deze dingen. Minulja pier tivisani rein alibi. Dat soort dingen moeten jullie goed begrijpen. Zolang je weer meer dat direct meer puru. Ja, alasan sa de manchain in film. Om in baku mij reken joko val me aan. Dat is niet zeker. No, voor eeuwig. Je kabala sa ni lekin ki alasan sa mbetaigi. Om je sikifin naki chow de. Afasha fasi. Ja, bribi dat die fibro bribi akalali. Asichira ni sa kodei. Wadahwa di be ho ani se wayira. Ewo mua no wayira. No saba. Hey! Why yes, na afede amaye home kurate. Ni seja, nana. Una usi nana manem e wasasi so. Ye kuro yim. Ene se ni asemu ye fa metu anim na bua ye. Na ni nana mo nkasa. Na wo mo ma akwankyere. Na ye hu die ntia akodai wo mu anu ayira no asan amba. Enti nana yasemu ani. Kijk naar zijn kleding en kijk naar de kleding van die mannen in de Bijbel of die marons. Die maron pika, ja, ik weet niet waar die zo snel is om het te laten zien. Ga je zien die ene maron die met zo'n jachtgeweer staat, zie je hem ook met zo'n kruisdingen boven. Dat heet een jimba. Weet je, het heeft een naam, het heet een jimba. En als hij een camisa aan had, zo'n broek, dat heet dan een camisa. Maar dat hebben ze ook in Spaans gehad. Dat komt van Spaans, omdat ja, alles van mijn mensen moet van anderen afkomen. Want voor zij met waanideeën, die kunnen niet geloven dat anderen hersenen hebben. Zij moeten het zijn. Ja, daarom als ze iets zien bij mij, denken ze, dat moet van mij zijn, hij moet het gehad hebben van nou. Ja, 4 man. Mijn mensen zijn 4 man altijd geweest. Jullie weten geen check. Wij gaan dat ook niet aan jullie komen uitleggen, zij die dat niet begrijpen. Ik laat dit soort dingen zien voor zij die het willen zien. Als je het niet wil zien, move on, nigga.
Ik ken jullie niet. Just saying. Ja, hè? Openi. Dan na ma boson fo ase. So mo di akodan abe pi obusuam. Hey. Akodan wanya bo fe bu mi akwako. Wo ye ni pakasia. Dachi. Kroye mo. Wo be yen sencheni akasie. Na moto tu akwara se. Moto tu akwara se. Nana. Je was say ya kwara ya ne ye no. Sa wofo. Na bibi wo ha ya so kire. Zie je dat in mijn cultuur het doodnormaal is dat een vrouw gezonden kan worden door de vader van onze maker? En dan praten ze over emancipatie. Daarom zeg ik hun vaak van, kerel, waar hebben jullie het over? Waar wij vandaan komen is, God bepaalt alles. Als een God zegt van nee, deze vrouw nu die geboren is, die moet nu werken voor dit dorp, gebeurt dat. Want ze gaan checken of het echt zo is. Het is niet fantasie, fakeness van ai kodu lolwa doti dingi so pihe so marta kiwisiwasi kai gaan vaka kofika ganda dia poi tapu mo noiti en ke faudu no ya noiti mo asan ya ikaba bibi miere nooit mo raikba akside mana alimina ifi bia fustam gwabu si gwa akside yare kan de holding ko be sabi Utwai wonya kwacha ufie Ami yai ai Utwai woni kwa kwanta ufie ai Kon konta de nuan bi group papa. Oppe. Utwai Zie, en deze visie klopt ook. Juist het eten dat die vader het lekkerste vindt, die mag die baby niet eten, bijvoorbeeld. Zie je het probleem al? Zelfs als je Jilla moet hier in Nederland, die mensen begrijpen dat vaak niet. Als je zegt, nee, ik mag dat niet eten, dan denk ik, het zal wel. Want voor hun bestaat mijn cultuur en mijn mensen niet. Ik kan je nu een video laten zien waarom niet. Weet je? Maar dat soort dingen is nu, zou afdwaling zijn. Snap je? Maar omdat jullie in een wereld leven waarin westelijk gedachte prevaleert. Dus alles wat niet op die gasten lijken. Daarom geef ik het steeds aan van halfbloedjes alleen mochten op tv komen in Suriname. Dat was gewoon om dit soort cultuur van mijn mensen uit proberen te roeien. Maar dat is nutteloos. Weet je, ina fugo fichanga na wasama sefi. Towe na kom notak des en dat. Notak des en Samie du sana na basi taki fum du. Abungba. Plus uno mes spy feed in Albina yere takit. Da sama inom spala de mamie kaba. Yeto. Ala de mamie kaba. Asom taki. If you know besa bida isabi ere. Let's see it. Maurice yobonam. Meboa. Ada na moya sa. Hey. Ebe ya. Muntu bebi amotie no. Enkwata bebi akwa na chiwadie nie. Mate. Obeni wate na beka chono. Ai. Ana ebe ni sa pe. So bende sadia. Mo kola mo koti so mabe. Fa ko. Bisebo. Mo funa chiwadie akari bi amote. Kontene wadie no. Ya yem kwa na nkruma kwai. Mami yem kuruma ne udi di konkonte. Eninye. Na nya no chi hunu bia se. Eja no ne ba no chi na me frɛ no. Mami ku beba no chi konfo na me frɛ no. Akwa keto de kente kwasio. Zo, hoor je die naam die ik bij mijn kanaal had? Kijk het daar staan. Maar zij schrijven hier Okomfo. Anderen zeggen Akom, maar dat is tomato heeft dat mee te maken. Weet je? Daarom als mensen komen zeggen van ja, en mensen zijn weggelopen, zij moeten dat weten, maar ik ben diegene niet. Daar heb ik het ook over. Weet je, misschien zijn er mensen weggelopen waar naartoe. En ik weet, heel Suriname was bos. Dus als niemand gaat hun fantasie op mijn volk komen claimen. En als ik zeg mijn volk, heb ik het over mijn huis. Zo werkt dat in mijn cultuur. Als ik zeg mijn volk, heb ik het niet over Brunswijk of Albina of Saramakaners of Paramakaners of whatever. Dat is die fantasie die gasten vaak hebben van, oh hij bedoelt, nee, zo werkt dat in mijn cultuur totaal niet. En aangezien ik weet van,
En ik geschiedenis weet van hoe dat werkt. En daarom had Columbus Suriname kunnen ontdekken. Als je hersenen had, had je dat ook al begrepen. Ja? Ja, let's leave it at that. Let's me play it. Een kleine pissie nog ga ik afspelen. Nana man and Sasu, we man or choose a joke of Fidema. I am a bomb. Het is een wat baby je. Zie je? Die vrouw, en ze waren naar een priesteres gegaan toch? Ze kunnen niet meer in dat huis wonen. Omdat een kinatori is daar gebeurd. Wij noemen dat kina. Daarom heeft Ramon Maknak die kunje akatal. Dat zou zo'n ding is gestolen. Mijn neef heet kinje. Als je, omdat dat pikinde kai kinje toch? Temi taki de ma baku. Ja, ga helu. Just saying. Brunswijk ik op potiking. In potjen sefi. Bikanye wo pocha ige bigi. Tande ya sabi. Kube. Sisi ya yijina hese me kan cho se mi ni baby aye kwa. Na me boa. Ai, na me ro se ni ye dia kura yi ko. Se na nanu mo a wo mu da na di kire se kwa mfrimpon be ni pakese. Na chiwade won fia nti yentu an. Wo mu ankasa be kire baby aye nko a na chiwade ni. Nti wo de aye nko. Na nanu ma be kire. Kube. Hoor je wat ze zingen? Brekese. Als sommige mensen die hersenen hebben, heel veel van jullie, daarom als ik die synchronisme, of syncrotisme noemen ze dat hier in het Westen. Omdat die dingen waarvan zij denken, je komt uit het Westen, is foolery. Ja, als je die kills dat vertelt, kunnen ze er niet bij, maar ze geloven wel dat Europeanen Amerika hebben gestolen, maar ze kunnen niet iets van de Afrikanen hebben gestolen. Just saying. Maar je wilt wel met krullen op je hoofd rondlopen. Let's leave it at that. Te mai lauda in fikanye waar dan niet passie unom kombika kaba giva lating. Asom taki. Hina mo kwa masisa mo kuku ne mo kakei. Ejano. Abla do dobi. Medas. Asma me be ka kire ono. Manenka otirim. Ya manu pii mfiri wa no. Mate. Kwame. Asma wo ni se. Kwam frimpon. Na manu ma dan die akire. Omo. En daarom zie je heel veel Ghanese ook met die naam Frimpong. Ja, dat komt van deze, niet komt direct van hem. Hij had ook die naam, zo moet ik het zeggen. Net als heel veel Mexicanen hebben die naam Jesus. Zo is dat in Ghana bijvoorbeeld. Kwame. Maar het betekent ook iets, maar dat hoeft niet uitgelegd te worden. Dat is familiebusiness. Mijn in-huis. Daarom als ik zeg niet in mijn huis. Brunswijk anami fami. Awina kwami. You niet. Asom taki. Ikan gua peiwani. Fam taki aswade gitu Ramon Maknak. Ikan go peiwani. Asom taki ajatang. Ina verstang. Ai. Sakodei wo be ye nipa mu nipa kese. Nipa titru. Akube. Awo be boa ikuro ni ye ma nyina. Nananom. No ma kire yese ifia. Echiwade wa ha. Enti yentu na baby a wo mo ankasa be kire yen no. Yenko tena ho se ne be ya unhu na echiwade wo. Enu ti na ma yetu a ye koi. Jise ka mempia wie ya kan tika mon klame. Branti sa. Si enfiri kure mu. Enne mo de mo ntweme. Na mo ko fa me nyama mra me. Nya botre. Bi de be nya botre. Ani se, afi na nananom ankasa be kire baby a yen fa no. Eti wo mo kase yentu kuro mu ha o. Wo mo se yenko tena kuro mu ha ya na baby akoda ye chiwade nie no. Ewo na yenko tena. Eti senka yehu baby ye kwotena ni. Nke abebo amane no wo baby a ye wo. Mo bi ti sa ponchi ne mrechi ne nyaa no mo sa ne de. Ese yi ni free ha. Zie je, die tante is een hele goede tante. Je ziet die tweeling, die zijn jaloers op die baby. Maar die tante wil ook meegaan van, nee, ik moet zeggen waar deze baby is. Deze baby is, zij reageert meer zoals het hoort. Als een baby. Daarom zeg ik soms, in mijn cultuur is net als in China had je
die golden boy of zo. In mijn cultuur kan morgen een baby geboren worden en dat is de nieuwe koning. Tutu taki. Al die andere dingen daar wat je ziet in binnenland is vals. Dat die klagen. Sanya doe wete. Kom horen dat. Kube, ene mama na wonko. Swom, na me konko hwe bia. Wo di atwen. Dabi Ye besi bia, ye besa mpo amane. Dabi me bi ko kwa beba ha. Mama na wonko. Wo se mo kwa mama pra na me mede. Wo di ba ho. Kube mama me ni. Zo, kills die slavernij-theorie kennen van Suriname gaan zeggen van die sommige kills die van bepaalde gebied naar andere gebieden trokken, dat deden ze als er oorlog kwam. Er was gewoon oorlog. Weet je, dat hele gedoe of mensen vast zaten op plantage of niet, dat is hun story. Ik weet over war. Als oorlog kwam bijvoorbeeld, moesten ze van één dorp naar een andere dorp. Dan moesten ze binnen 1 dag bijvoorbeeld een banaan planten en het moet gelijk vruchten werpen zodat iedereen kan eten. Een meloen planten en het moet gelijk rijp worden. Dat is mijn cultuur. Maar dat is fantasie in jouw hoofd en in jouw cultuur is dat fantasie. In mijn cultuur is dat normaal en echt. Net zo echt als jij vliegtuigen aan het bouwen bent en nucleaire bommen aan het bouwen bent. Zo weten mijn mensen ook hun dingen te doen. Ja, en daarom kom ik niet associëren met mensen, figuren. Die zeggen, ja, maar dan die Suriname, ik weet niks van wat die Surinamers doen. Ik ben toch geen Indiaan, ik ben Afrikaan. Daarom laat ik zulke dingen zien waar ik vandaan kom. Omdat dat is wat ik weet. Wat die anderen gaan doen en dingen kopiëren, zo werkt dat niet in mijn cultuur. Daarom ging ik die keer zeggen, al ga je niet 1000 rode kleding aandoen zoals die rapengel met zijn blauw-wit. Dit is ja wiswasi. Wij tellen dit is ja mooie, kom horen dat pere. Sandi bigis maleri nee, je doet dat peda om sabion niveau den be abi. Imwonyesi. Imwonyesi. Muntimani. Ya duanini. Kwa me flempo. Munidi. Ya duanini na musemope. Ya duanini na musemope. Mumma ninji. Mumla. Zie je? En als je sommige mensen die deze films zien, zo van Paramaribo of die Indianen, die gaan, dat kan toch niet, dat is mijn cultuur. Nee, deme kotakiataki, mianga kakanakia nawan. Voor mijn mensen is dit gewoon normale zaken als je je cultuur aanhoudt. Wij weten, althans ik weet wie mijn God is, wie mijn maker is. Ik hoef niks van iemand anders, niks 0,0. Ja, hè? Hele wereld kan doodvallen, daar er is niks aan de hand voor mij. Real talk, daarom noemen ze mij hier de onverschillige. Just saying. Ik laat nog kleine pieces zien en dan laat ik het hierbij bij. Weet je, dan speel ik een paar pokoes en dan doe ik andere keer weer een andere piece of andere movie. En deze movie duurt normaal 3 uurtjes.
Weet je. Maar dit is voor de tedemai konkos kosi taki nami konde yanga de sande blawa fika de mai ni den denki peside. Ie toch. Denga du fu de ma kakabe kaka bika som taki. Munidi. Munidi. Bedidi. Nane me bo mnane anoti konfo me bo mnane na me fra no chi ananya no chi hunu bia se eja no ne ba no chi na me fra no ma me ku beba no chi konfo na me fra no akwa keto de kente. Zelfs het eten doen ze hetzelfde als wij vroeger deden. Je handen wassen zo met een ding en dan zo, ja. Ja, ik ga deze pissie voor hier laten. En je kan die movie, laat me hier voor groter kijken welke channel dit. Want het is ook op meerdere kanalen. Zie je, het is ook nog Kumawood, net als Kumanti. Zie je, als ik die keer zeg, wat doen ze met mijn dingen? Dit is van Afrika. Dan mij kon tegen me, ik ben Indiaan, maar je kon taki Kumanti taki. Dat je lauwt op. Kijk, daar staat Kumawood. Ik kan jou nu zelf jouw frimpong van tata jou van Yahweh laten zien. Nu zo. Ik weet niet of jullie ziek of gek zijn geworden. O mensen aanvoem gaan maar gewoon in met mij denk ik dat ik mij lauw in ding. Daarom zeg ik hun vaak van jij zat op een plantage of waar je ook was. Jezus is in de 16e eeuw in Nederland gekomen. Niet in Nederland, in Europa. Vanuit Afrika. Ja. Ja hè? Just saying. Tewe ko tak sani leko sap sani. Dan dat hè? Maar dit is voor die mensen die al een beetje van hadden gehoord of nog niet hadden gehoord. Dat je imoga wou taki. En sabia to liefat daya zo. Al gaat hij het een beetje anders vertellen. Maar dan weet je van, er is een verificatiepunt. Snap je? Want dat is meer ooggetuigen. Iemand ziet een blauw shirt. En een andere persoon die naast hem staat zegt gewoon het was paars. Zo moet je dat zien soms. Tomato. Maar die basis is there, nigga. Just saying. Dus ik laat deze pissie voor hier. Ik draai nog een paar pokoes, want ik zit al op een uurtje. En dan laat ik het daarbij. Just saying. Even deze door. Bese mama. Oké. Ja, just saying. Dus de man zei een keer kakanaki die bij denk je kotaki sani ALIMINA ja. Wij telia in next. Na wan piki so safe. Ja la de fantasy via kakabe kaka. Yang ga piki hali gwanda. Wij zien na wan fasi schreef boy.
waarde, maar het leven is een harde te zwaar. Sinds Balkenende is het alleen maar ellende, een bende. Vroeger kon je wenden, nu geld in de met rente voor de euro is de iedereen is spenden. Cadeautjes voor je zenden, vele gezinnen in de pap met krenten. Al die vette pensen, hebben wat ze wensen en denken niet aan mensen. Rijden in een Bentley, een Mercedes Benzen. Ringo dat ik grenzen, 2000 aan mijn middelprinsen. De dansen, ze kennen geen grenzen. Nest kan je venten, het leven is gewoon rotter met deze Harry Potter. Ik wil niet grap zijn, maar het is een motherfucker. Ik zeg echt niet, ziet, zo kan het echt niet. Wat de commercie is een moderne bandiet. Die zijn ook op straat, maar zo weinig niet. Het beleid van nu is een groot stuk verdriet. Dus doe ik liever business dan plant ik mijn wiet. De as van het paard vind je niet langer op straat, maar in het apparaat er is geen te verlaat. Wanneer de land vergaat, geen wietje met je maat. Het beleid van nu is een groep van misdaad. De as van het paard vind je niet langer op straat, maar in het apparaat er is geen te verlaat. Wanneer de land vergaat, geen wietje met je maat. Het beleid van nu spreekt alleen maar hard. Want ik zeg wat ik zie, ben je het eens of niet? Ik berg me erop als inwoner van de Unie. Te zeggen wat ik wil, al weet je niet chill. Voor mij geen verschil, wat je benodigt een bril. Om te kunnen zien, dat lukt het misschien. Het lijkt niet zelf zo dat je minder verdient. Dus snap wat ik zeg, wat ik heb uitgelegd. Het is geen fantasie, maar het is gewoon echt. Verzorg is als ik weg, wie niet mee kan niet weg. Dat is toch geen recht, een leven als ik vecht. Ja, één der. Baby, if you feel hungry for me, I can be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. Seems like it's already gonna mess with me. Baby, if you feel loving for me, I can be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. But you for me, my sexy lady. Baby, if you feel loving for me, I cannot be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. Seems like it's already gonna mess with me. Yeah, me a man with a lot of history. Don't wanna think, don't want no memory. Anything me do, me not feel no sorry. Only stay true to the one and only G. Don't wanna bring you in all my misery. But still I feel every time you kiss me. Yeah. Baby, if you feel hungry for me, I can be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. Seems like it's already gonna mess with me. Baby, if you feel loving for me, I can be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. But you for me, my sexy lady. Baby, if you feel loving for me, I cannot be the man you want me to be. It's not pride, but my personality. Seems like it's already gonna mess with me. Yeah. Om de fame, maar het lukt geen, ik breek met beide been. Dus geen jaar harder dan steen. Ik bleef gemeen in de team en dat niet alleen. Het vergt ook train, daarom kwam goed getraind. Jij neem het aan, hoor het aan. Heb je al in de licht staan, op de baan, op de laan. Want ik laat je in je baan, licht is vallen staan. Maar sommigen blijven gaan, dweilen met open kraan. Zero sec op de back, want de fame blijft ver. Echt helemaal gestoord als ze denken dat je het redt. Ja, ze geven wel die box, maar je haat als de pers. Reken yes, leven slechts. Iedereen wil de fame en ieder is best. Ja,
gekles, iedereen in de game zoekt seks. Maar ik zoek het daarboven, je eigen pot stoven. Ik heb nooit in de mijns mogen geloven. Om de fame, maar het lukt geen, ik breek meteen de been. De scheen ja harder dan steen. Ik bleef gemeen in de game en dat niet alleen. Het werk ook train, daarom kwam goed getraind. Ja, heet om de fame, maar het lukt geen, ik breek meteen de been. De scheen ja harder dan steen. Ik bleef gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook brain op de speen. Hey, ik kwam goed getraind, of de status is de brain. De shape, de game is gemeen en niet algemeen. Het is zoiets als liefde, ja man, iets dat je meen. Ween, want de game is ja en blijft op speen. Wie koningsapleen krijgt het soms extreem hard zwaar. Ze zeggen het maar kijken toch raar met de tijd daar. Reken maar, niemand wordt gespaard. Doe niet naar, doe niet gaar, stop de hatelijke staar. Want ik snij als een schaar, neem het waar, wordt geklaard. Game is hard, moet ik wijzen, kus bang achter te blijven. Doen dus als wijven, hun eigen nooit prijzen. Ondervinden lijven, ja jou doen bezwijken. Ze wijzen om mijn shit om te kunnen komen kijken. De game is gemeen, ja en niet algemeen. Die shit die ik spit voel je tot in je teen. Om de fame, maar het lukt geen, ik breek meteen de been. De scheen ja harder dan steen. Ik bleef gemeen in de game en dat niet alleen. Het werk ook train, daarom kwam goed getraind. Ja, heet om de fame, maar het lukt geen, ik breek meteen de been. De scheen ja harder dan steen. Ik bleef gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook brain op de speen. Hey, vaka. Ha, je weet zelf. What's up met deze visser? Ja man, ik heb die PC hier van een kill. Deze kill is al teruggegaan naar Afrika. Die kill is zo'n Amerikaan. Die kill is al iets aan het bouwen. Zo'n waterding. America. Okay, so you know what I'm saying? Different type of racism, but they both work together. One parent to be Sheed is rapping white supremacy in hip-hop rap. So he started to use this little term, right? This little term, blood and land. Sound real familiar, don't it? Blood and land. You see that land part? You see white supremacists say blood and soil. Blood and soil. And if you know anything about English, land and soil, interchangeable, right? De man niet vinden die sana. Dat is eigenlijk een beetje wat deze kill vertelt. Die kill was in het leger of zo. Was in Amerika en toen was om en broeia gebeurd. Is die kill naar Afrika gegaan. Al 3 jaar of zo, man. Maar die man, wat ik net ging vertellen, er is genoeg plek om te gaan. Ja, je hoeft niet daar te blijven. Afrika is het rijkste continent zelf. Als je geen plek hebt, je kan naar Liberia. Liberia wonen die Amerikanen, die zijn meegenomen uit Canada in slavernijtijd. Voor die omheenkills die mee terug wilden, of niet eens wie terug wilde, sommigen die gepakt werden, die werden naar Sierra Leone en Liberia gestuurd. Deze kills zit volgens mij in Ghana ergens. Maar ze zijn allemaal bijna hetzelfde mensen, maar anyways. In soil. So now, when I say... Maar de Surinamer is een Indiaan, vergeet dat nooit. Ja, op een dag, ze gaan het jou herhalen dat zij Indianen zijn. Betrebi ging komen tot de. Ja, sabi sai kong. Tariq Nasheed is rapping white supremacy in hip-hop rapping paper. This is a prime... Oh ja, die Tariq Nasheed is zo'n kill. Die heeft een nieuwe stam begonnen. Die is een nieuwe stam begonnen in Noord-Amerika voor die kills van New York. Ik weet niet waar die kill precies zit, maar anyways, ze hebben nu iets wat ze FBA noemen. Dus ja, moeten zij weten, man. Weet je, ik laat mijn dingen zien. Ja, en, maar die Tariq Nasheed haat Afrikanen in ieder geval. Dus net als in Suriname met die NDP gedoe en al dat soort shit. Weet je, beter ga je terug, je laat die mensen weten what's up, dat is het beste. Ja, hè? Ga niet daar blijven hangen als een tweede rangs burger. Dat wat ze met hun hebben gedaan, dat proberen ze met mijn mensen te doen daar. Ja, hè? Als je er niet bij hoort, is het normaal, want dat is just saying. Ja, hè?
Maar president, check deze man is daar nu al 3 jaar of zo in Ghana. Let's see. Example. When he's down, he's including blood and land. So he wants FBA to start saying, oh, not only do you need to have one parent to be in your lineage to be African American, right? But you need to be born and of the land. Same thing white supremacists say about white people in America. You need to be blood European and of the land. Because... Zie je? En in Suriname zeggen ze jou, het land is van de Indianen en jij bent Afrikaan. Dus wat doe je nog daar? Dat is de vraag die je zelf moet... Na sandeem actie sefi. Bika den tamau taigi taki den sefi na ingi. Da sayu edu dape. Guadu fi pesi da meke de no konde tu. Ja, het beleid wat ze tegen jou voeren daar in Suriname en overal... Dat doe jij ook in jouw land als je in je eigen land bent. Ja, dat is de bedoeling. Dan ga je bij... Kijk, je moet niet bij mensen in de weg gaan staan. Laat hun daar met hun Brunswijk dingen. Ja, althans dat zeg ik. Racist. Just say it. Is white people, right? They don't like other white people either. All right? Just like you got Europe, they got their blood and soil. Then you got in America, they got their blood and soil. You keep your European ass over there. White Americans keep their white asses over here. 2 different type of racism, but they both work together. So now you got FBA Tariq Nasheed saying blood and land. Zie je die Tory wat ik ging vertellen over Friese en Hollanders en Drentenaren en Limburgers? Dat vertelt hij hier. Ja, die Engelsen, de Ingisi manaisi Jamaica inke de sama voeden. Want doisri naisi de ma voor Holland ja inke ni sama. De man hij verstand is aan de want de man dus want walo man ja wan piki dat de denki de verstand sani. Teino sap sani hargwa dat zei dat je taigi dens mafia oso den Tory fi. No kon taigi de malek mi me bigisma vanaf begin voeting. Own black version of white supremacist talking points. The same way he used the word tether, because he can't say nigger girl ain't got the same effect because he's black. Pay attention. So I'm gonna play it for you so you can see it yourself. Tariq Nasheed is an agent of white supremacy. FBA is a xenophobic hate cult sponsored by white supremacy. Precies. Die Tory wat ik zeg over Oostburg, dat vertelt na Sanja Maya Itaki Asandi metaki voor Oostburg. Dus de mawani to enke Asandi den dujanga ding, de Sandi de duanga den tapa plantage sani. Nee, de mawani namo mujaini. Maar chaigo om voordeel sani, die voor stembede, da de mawambe chaining fuden sama pe wan de sama fu, de manobiabi de fanoudu. Anoudi yu kondo, nee, de teke dom Brunswijk, eden kitaki Brunswijk de man kemi sama. Brunswijk no mi volk schrifi, anop chinso schrifi. Maak nakal helemaal niet aan Oostburg. Ik weet niet waar dat soort figuren vandaan komen, gek. Die maken wel lauw, jong. Hey, let's see it, jaren. And they should not be respected. Don't ever call African Americans FBA. If you're still calling yourself FBA, you're weak after watching this. You're weak, you're a loser. You're the weakest link. You don't deserve the pride that comes with being black. You don't deserve to even call yourself black. Black is African. That's an African pride thing. That's a black pride thing. Not this fake hip-hop. Dit is die Tory wat ik bedoelde, dat die kills, die Tariq Nasheed, heeft tegen die andere kills gezegd, Afrikanen mogen het woord black niet gebruiken, want het is een Amerikaans woord. Maar dat woord komt uit Engeland. En zelfs als het woord nigger, neger, die kills, die Tariq Nasheed gaat jou zeggen, het is hun woord van Noord-Amerika. Nergens anders bestaat het. Dus die kills zijn zo dom en achter... Dat woord is hier gewoon in Nederland, is het vandaag neger. Zelfs in Afrika, Nigeria. En toch kunnen ze dat misschien niet verstaan. Yeah, just saying. Het zit bij hun in de botten. Racist, white, xenophobic, neo-Nazi bullshit that Tariq Nasheed is manifesting because he's getting paid by the Jews, which is Vlad TV. So without further ado, watch it. Now, if you're gonna do mental gymnastics after this to try to justify or defend them, then you're part of the problem. You're on the other side. You the snake in the grass. You the what do they say? All kinfolk ain't skinfolk. All skinfolk ain't kinfolk. You the kinfolk. That's you.
Dat is dus nou een Amerikaanse gezegde. Asan san betegi. Anu omdat we man blaka da ina je volk. Not all skinfolk is kinfolk. Kin na dat woord ook kind. Como toch. Kinfolk betekent familie. If we man na you skinfolk against you. No one taki ina you kinfolk. Na you sama, you brudu. Ja, na san dat die man ke Oostburg denk ja bio konkoli sama. Ki sama Jakabanga Brunswijk dat de konkoli sama politiki. Ano jare kan de ine yere fa metakana I kalom no de. You the skin folk that ain't kinfolk. You're the black enemy. Black people have always had enemies on both sides. The oppressor and the black traders within their community. And that's what he is. Misschien was ik de enige die dat wist. Zie je, deze keer zat in het leger. Hij zegt jou dat die geheimen wat hij allemaal daar heeft gezien. Kijk, ik ben hier naar academie geweest. Als je universiteit academie gaat, ga je dingen zien. Die gasten daar 93% of 90% van die Surinamers. Die zijn allemaal ongeëduceerd. Dus ja, en als ik dat bedoel, hoeft het niet westelijk te zijn. Het gaat erom dat het gaat om kennis. Maar zelfs dat kunnen ze niet begrijpen, weet je. Dus ja, just saying. Maar er is dus nu een nieuwe iets, heet FBA. Foundational Black Americans of zo noemen ze zichzelf. Dat is gewoon net als die, ja, laat ik niet eens daarover papia, man. Let's watch this. And that's what his organization is. So if you're a part of FBA, you're a traitor to the black community. You're a part of an organization that's a traitor to the black community, and you're not a lineage. Because apparently soil has to be involved. Even though on his website, it just says you have to have one parent. But now he's changed the definition in front of the Jew, in front of the world. Because the Jew paid him. So now we all know it's clear. It's blood and land. Like I said, FBA is a white supremacist organization wrapped in blackface in hip-hop rapping paper. Anyway, tell me what you think in the comment section. It's Afro Think Tank. Learn some, teach some. I'm out. Well, the part that I don't understand, though, and correct me, is you're telling me that being a foundational Black American isn't a choice, it's a lineage. Right. So if Drake's lineage through his father is FBA, doesn't that automatically make him FBA just by bloodline? No, also blood and land. Blood and land, same thing. The term blood and soil, from the German Blut und Boden, is a nationalist and racist ideology that links a people's supposed racial purity, blood, to their homeland or territory, soil. It was heavily promoted by the Nazis to justify ideas of ethnic identity, land ownership, and exclusion of others. Blood and land. Blood and land, same thing. Blood and land. You see? Naasan ja die mij dwijnen background. Maar deze kill heeft zelf ik heb cartoons van deze kill. Toen hij ook die maroon dingen zag, heeft hij net als Brunswijk gedaan, heeft hij een film gemaakt dat hij de maroon is. En als je hem vraagt van, maroon hebben hun eigen taal en alfabet. Welke huizen bouw je? Wat is jouw alfabet? Wat is jouw cultuur? Europees cultuur. Hoe ben je dan maroon geworden? I've seen it. Maar ik ben deze kilse mens, ik ben niet van hem. Na assembly is aan een keer samen tegen Oostburg en Kakanaki. Maar no de man dat die niveau, wie tawa na Afrikaan. Ja, wij zijn Afrikanen. Real talk. Het is niet omdat jullie dat hadden gezegd. Zo is het. Just saying, nigga. Blood and land, same thing. Yeah, land too. You're not on America. You're not on America. You're not on America. You're Canada. So you know what I'm saying? You take the same Drake, same mother. He grows up, let's say in Memphis. He would be FBA? Right. If he was born here, yes. If he was born on this land, experiencing Memphis, because Memphis has a very unique history. Yes, Memphis ain't no goddamn Canada. You know what I'm saying? Free Sudan! Boycott diamonds and gold! Free Sudan! Boycott diamonds and gold! We most definitely... Zie, deze man heet Afro Think Tank en in zijn eentje, volgens mij die man verdient iets van 6.000 per maand of 3.000, ik weet niet meer hoeveel hij had gezegd. Maar anyways, in zijn eentje doet hij meer als Afro Think Tank
dan die anderen die dat zijn komen stelen. Met deze kills waren we op internet dit soort dingen aan het doen. Ik was zelfs op internet eerder met die Afro-Tory, maar deze man die doet Pan-Afrikanisme. Ik ben niet bezig met Pan-Afrikanisme of welke Afrikanisme. Ik weet gewoon wie ik ben, van ik ben Afrikaan, klaar. Ik hoef niet Pan-Afrikanisme of welke nism te doen. Ik ben ik. I know who I am, nigga. You don't. That's the difference. Just saying. Wait. Before you go, for all my subscribers and philanthropists out there, I'm building a solar power community water bowl system in Nigeria. It's gonna call... Zie je wat die man bouwt? Dit wou ik eigenlijk laten zien in deze movie. Ja, die man in zijn eentje bouwt een solar power tory daar. Gewoon waar die is gegaan daar in Ghana. Volgens mij zit hij in Nigeria of Ghana. Ik weet niet precies welke hij zit. Een paar andere kills zit in Kenia. Snap je? Maar die kill heeft deze PC-grond volgens mij 5 doezoe gekocht of zo. Daar €5.000 of dollars. Ik weet niet meer precies hoeveel. Maar anyways man. Just saying. Ja, no mek man tegi lau sani daitans domboy. Desan data wiswasi ya refino sabi. Je wisi wasi ye meke kakabe kakamaike ausbeurer. Okotaigi takiamana ingi daim komotwa sana. Kude maike lembo jokotaigi mgansa masani yong nefo. Daim me lau top. Wie me accepteer desan dati. Guai konde baka dina de mantakian of dape. Women's reproductive contribution is more even. So over tens of thousands of years, many... Ik ga die PC laten zien waar iedereen vandaan komt, zodat je kan zien. Tede mako teigi mo dai teigi de matak teka PC doti sai takya fiu potentapi ede dai gwena yu planet. Wan na we gado be meki. Ere? Nou, wie gaat doen bij mekelik eerste, man. Dus Aladdin Tama sa de maitaka de mamsabi. Nee, let gewoon op niemand, doe jouw ding. Dat bedoel ik meer. Ja, je moet ze geen aandacht geven. Ze teren daarop. Het zijn apen, ze hebben niks. Ze zaten, Others none. Women's reproductive contribution is more even. So over tens of thousands of years, many male Y lines went extinct. Wait a minute, so all men also have something in them that is a continuation of a black man? Yes. Just like all humans carry mitochondrial DNA from a black African woman through their maternal line, all men carry a Y chromosome that descends directly from a black African man through the paternal line. No matter your current race, nationality, or skin tone, your existence is a continuation of those original humans. That's what it means to say, we're all black, just in different shades. Y chromosomal Adam. He represents the most recent common patrilineal ancestor, the man whose Y chromosome has been passed down through only father-to-son lines to all men today. He lived roughly 60,000 to 90,000 years ago, based on current genetic estimates. That's much later than mitochondrial Eve. So why the gap? Because female lines survive more often than unbroken male lines. All children carry their mother's mtDNA, but only sons carry the Y chromosome, and sons must have sons to continue that Y line. If a man has only daughters, his... And if he be let up sana ma wan juka bang, wan juka. Aten jama be yung wecha besingi wan pukufu. Sabi mo baka mang, ya sabi mo sama besingi baka mang be defo shofsa. Na sandat me sorry ja sama besingi tun. O me mabe sing kande ke lau taki wan me show me wiswasi man dia nam sama sefe kota. Ai, o me marsi taki. Aha. O me marswa mai taki negos dwe arken da emo dai dan na marsi arki top. Da kan de arki bele da yo yere pom of in pusengwe di komore. Line ends. If a man, that's much later than mitochondrial Eve. So why the gap? Because female lines survive more often than unbroken male lines. All children carry their mother's mtDNA, but only sons carry the Y chromosome, and sons must have sons to continue that Y line. If a man has only daughters, his Y line ends. If a male lineage stops due to war, famine, social structures, or random chance, that Y line is erased. Some men father many children, others none. Women's reproductive contribution is more even. So over tens of thousands of years, many male Y lines went extinct while the female mitochondrial line remained more stable.
Mitochondrial Eve and Y-chromosomal Adam did not live at the same time and were not a couple. They are genetic convergence points. Zie je allemaal wat isi jala de sandieski via toch? Takin isi afi kan da pc via la futo. Van isi dat toch tempo ti de sani in mi beeld en ke te de mansi de sani ya in mi beeld. Dat de wan sink ja dus de jalus wel lauw. De kleur ja de na Afrika gewoon. Na dalas aan beginnen de ma fufu de san fuga sama iden kya be fude lawa e sikya de e wan koma iki de se fianga malek ni. Yande ya ye so to level metaki yong nevo. Yara ascende de sendem puasa nang fostala de pisidati. Not the first humans, but the most recent common ancestors through one single unbroken line. All mothers for Eve, all fathers for Adam. And I've seen some comments in deep denial or cognitive dissonance of this reality of our collective roots. I even saw comments where people were trying to distance themselves from being Homo sapiens. And Je ziet toch, hoe mensen proberen zelf daar af, zoals jullie zien hier in mijn video, als ik Afrikaanse movies zet, niemand wil zogenaamd kijken, maar ze willen wel Afrikaanse kleding aandoen met kwaku. Zulke racisten zijn het. Dat zijn de Surinamers en al die mensen om je heen. Ze zijn gewoon geboren racisten. Als je niet weet wat Suriname is, shut up. Ja, Suriname is gewoon een racistland. Al dat mooie gezicht zetten is, ze zijn racisten. Ik weet dat, ik was daar. Ja, daarom voel ik ook geen drang om te gaan waar dat soort figuren. Jong, we kunnen. Nee joh. Gek geworden. 40 jaar met jak baboy, boom sweetie toe. Tot dat bakru, consumisa in film ja. Reken af de. And of you bigis ma boy. Mina tramang. Ala de sansa je shine in film ja. Fumi gaan sama alamala. Ik ken jullie niet. Ik kom uit het bos en toch denken die gasten dingen te komen meten. Terwijl om een van hun 500 jaar zat je vast. Maar is die arrogantie toch, wat die kill net in die video ging vertellen. Want die Tariq Nasheed komt ook van een plantage en hij doet hetzelfde. Jullie, want hij heeft ook een film Broken. Die den be verkracht de ma plantage. Dat zij willen de ma wanya lama mujainya sande. Mino be jape, nsabi pem komoto fosi slavernij begin. Ja sabi next. Kan omdat de Maaike Brunswijk denk ja pipi TV sani meer doen. No. Gere, ana TV de jere ramen maknak. Kwam taigi ja voor eeuwig met chare waka. Tu ika potala den dikanangala des atja kakabe kaka. Wai telina wafu de mapi. Srefi. Kan de ibe denk ja mabe kombali tegen Igbonenge de Frans Dwightman. Asan data bakru. Di Kano dino sabi na Ramon Magnak po tabakru na itapu fibe bara Igbonenge and Frans Dwightman. Na semba kru data sengwa Frans Dwightman in a studio. Yere, aboy sabi kong bali Ramon Magnak taki omu awan dansi tu na Ramon Magnak senja baku gune nami sabi. Wap chimboy. Hori oso saniday wa igwanda. Asom takiere. Abung wa isi changa ma isi si mekabay. Real talk to go kom horen dat people. And they were saying how that their ancestors were Neanderthals, not Homo sapiens. So let's see what my shifted AI has to say about that. Homo sapiens are the only surviving human species, and every living human today is a direct descendant of early Black African Homo sapiens. Neanderthals were a separate species of archaic human that lived mostly in Europe and parts of Western Asia. They had distinct traits, including a more robust frame and different facial structure. But they went extinct. The only reason any Neanderthal DNA still exists is because of interbreeding between Neanderthals and migrating Homo sapiens. So, if someone is alive today, they are not descended from Neanderthals instead of Homo sapiens. They may have some Neanderthal DNA, but their main ancestry, their species, is Homo sapiens, and that species originated in Africa. All humans, no matter their current... Jere toch de inheemse. Ingi Oostburg akakakanaki. Jere toch afkomstig uit Afrika, allemaal. Je stommeling.
Scoro nee pur don dat don sapot score giyu jere. Ik van mi bete. Skin color come from black African ancestors. To deny your own origin is to be at war with yourself. And that war gets projected outward. Precies, en zij willen mensen als ik in die war intrekken. Ja, we moeten dit killen. Ik ken geen coolies of hindoes. Ik woon in het bos. Pas in Paramaribo heb ik die gasten gezien. Enige hindoes die wij kenden op Albina Chimboy tijd waren die juffrouws die daar soms kwamen. Jullie kennen die kills, al die ruzie van jullie willen jullie bij mensen brengen. Wij hebben er geen tijd daarvoor. Wabigat, ik heb God nigger. Ayunaga, doe daarom je spanga. PHP Otexani, dit is maar Otexani. Kijk, ze gebruiken onze kleuren. Ontebia kleur. Tegen de man baby smaak me polit van sorry na film. Je hebt toch gezien waar ik jou laat zien waar ik vandaan kom. Ga nu, als je in Suriname bent, ga naar Albina en vraag mij mensen op Albina van. Hebben jullie gehoord van Dakwami? Ze zeggen, oh hun familie zit daar. Dat is het verschil, nigger. Jij weet niet wie je bent. They were taught to build their identity on distance from others, none. Women's reproductive contribution is more even. So over tens of thousands of years, many male Y lines went extinct. Wait a minute. So all men also have something in them that is a continuation of a black man? Yes. Just like all humans carry mitochondrial DNA from a black African woman through their maternal line, all men carry a Y chromosome that descends directly from a black African man through the paternal line. No matter your current race, nationality, or skin tone, your existence is a continuation of those original humans. That's what it means to... Nu zie je waarom dus Traoré. En ik zie die kills van Sonny Paris dingen. Nee, voor in een pot Sanif Traoré, Jona Ingi toch. Sinds wanneer was Traoré Ingi? Dat zijn die dingen die ik bedoel. Dus deze valse kills gaan zeggen ze zijn Indianen in Suriname zwart. En dan gaan ze dingen van Traoré posten. Die kill is Afrikaan, nigga, laat dat voor ons. Suriname is toch al voor jou Indianen daar. Neem jouw ding, nigga. De wereld, dit planeet is van mij. Dus ik wil zien waar jij je Suriname gaat neerzetten, Simons. Want het is jouw bos. Ik wist het niet, man. Dat het jouw bos was. 10.000 jaar bestaat de aarde zeker. Ik wist het niet. Just saying. Yeah. We're all black, just in different shades. Y chromosomal Adam. He represents the most recent common patrilineal ancestor. The man whose Y chromosome has been passed down through only father-to-son lines to all men today. He lived roughly 60,000 to 90,000 years ago, based on current genetic estimates. That's much later than mitochondrial Eve. So why the gap? Because female lines survive more often than unbroken male lines. All children carry their mother's mtDNA, but only sons carry the Y chromosome, and sons must have sons to continue that Y line. If a man has only daughters, his Y line ends. If a male lineage stops due to war, famine, social structures, or random chance, that Y line is erased. Some men father many children, others none. Women's reproductive contribution is more even. So over tens of thousands of years, many male Y lines went extinct while the female mitochondrial line remained more stable. Mitochondrial Eve and Y chromosomal Adam did not live at the same time and were not a couple. They are genetic convergence points. Not the first humans, but the most recent common ancestors through one single unbroken line. All mothers for Eve, all fathers for Adam. And I've seen some comments in deep denial or cognitive dissonance of this reality of our collective roots. I even saw comments where people were trying to distance themselves from being Homo sapiens. And they were saying... En weet je wat het ironische is? Zij zegt toch cognitieve dissonantie? Toen ik dit ging vertellen, toen mijn studio werd kapotgeslagen, weet je wat ze zeiden? Jij hebt cognitieve dissonantie. Die dingen die jij zegt, kan toch niet komen. Deze dingen uit Afrika, blablabla. Denk je, haha. Dus dingen van mijn huis, zoals ik in mijn video heb komen gekken, hebben zichzelf verteld dat ze hersenen hebben en weten wie ik zou moeten zijn terwijl ik 500 jaar in het bos zat en jij, ik weet niet waar jij was. Behalve dat je verhalen verzint, Indianenverhalen en weet ik wat voor verhalen voor jouw mensen en dan die komen toepassen op mensen als ik. Dan moet ik weten wat voor grootheidswaan in tussen jouw oren gaande is. Want die moest is sikif kotegi misumanamito. If je nee lauw, je bent een kopie 500 jaar dat je kotegi is masani.
Therefore, comments where people were trying to distance themselves from being Homo sapiens. And they were saying how that their ancestors were Neanderthals, not Homo sapiens. So let's see what my shifted AI has to say about that. Homo sapiens are the only surviving human species, and every living human today is a direct descendant of early Black African Homo sapiens. Neanderthals were a separate species of archaic human that lived mostly in Europe and parts of Western Asia. They had distinct traits, including a more robust frame and different facial structure, but they went extinct. The only reason any Neanderthal DNA still exists is because of interbreeding between Neanderthals and migrating Homo sapiens. So, if someone is alive today, they are not descended from Neanderthals instead of Homo sapiens. They may have some Neanderthal DNA, but their main ancestry, their species, is Homo sapiens, and that species originated in Africa. All humans, no matter their current skin color, come from Black African ancestors. To deny your own origin is to be at war with yourself, and that war gets projected outward. They were taught to build their identity on distance from origin, to define themselves as not Black, as if Blackness was the thing to overcome rather than the source they emerged from. En wat gebeurt er in Suriname als ik tegen die keel zeg van, hé, maar je hebt krullen op je hoofd. Ja, ik ben India, alleen Afrikanen hebben krullen. Althans hier op aarde, dacht ik. En dat soort figuren willen dan naast mij komen zitten of staan. Dat je ziek toch. Ze haten Afrikanen in Suriname, maar doen alsof hierop kwakko. En dat is de real talk, nigga. No sabi we siki. Zelfs de kleding van mijn mensen die ze net in die movie van dat Okomfo aan hebben. Als je dat aan had in de jaren 90, Oostburg en Limbo, dat soort kills, gingen gelijk soldaten op je afsturen. En dat soort figuren komen nu doen schaamteloos, want je hebt geen ouders. Dan word je zo. Ja, hè? Geboren dief. Vervloekt forever. I say so, nigga. Gek. So, when the truth surfaces that the womb and the seed that began humanity were Black, it doesn't just collapse a lie, it collapses them, or rather the self they were told to be. And what rushes in to replace that collapse is often hatred, toward the source, toward truth, and ultimately toward themselves. Because if what they were and what rushes in to replace that collapse is often hatred, toward the source. Misschien was ik degene die het ging zeggen. Wat staat daar? Ze haten die Afrikanen, daarom doen ze dat zo in Suriname, nigga. Ja, hè? Daarom doen ze dat in Suriname, zoals je te achterlijk bent of je weet niks van de geschiedenis. Waiguadape. Al deze kills als Ramon, Maknak, Oostburg, De Maka, Karasis, Simons, Limbo. Zelfs dat Dendo kwamen doen alsof hun ouders Saramakaners waren. En toen tijd daar was, zeiden ze: Oeganga papa wabuler tone mayo, nooit wisten die jong. Dat de mabekwe bali. Wa moet ik deze aniye? Wa moet doen ik deze aniye? Ege Shafika. Daarna je toch? If je nou maar begrijpt dit aan dat boy, maar nou maar je pinalibi. Dan je begrijpt nog zij de utang zo dape. Daar toch een na basi meke man de voor me vrij. Voor me luku. Voor we kakao sikin yo. Real talk. Nigga. Truth and ultimately toward themselves. Because if what they were taught to reject is what they actually are, then everything becomes unbearable. That's why denial of Black origin is not just racism, it's existential panic. And hatred is the shield they hide behind. A lot of white folks were asking the internet. Not on America. Sheed is rapping white supremacy in hip-hop rap. So he started to use this little term, right? This little term, blood and land. Sound real familiar, don't it? General Assembly Hall. If and when the United Nations Security Council and this great assembly decide Indonesia is prepared to deploy 20,000 or even more of our sons and daughters to help secure peace in Gaza. So na jau de no in grondtapu Indonesia ko na spell no. De mas riftaki.
20.000 man de ma abi klaar. Even de ma weer de ma ala say de ma kalus de ma no set sani po wala. no ala mai kooi na spel. Dadelijk en trompolo weer net als Bouterse. Just saying. It seems like a joke, I know. Just saying, nigga. Or elsewhere. It is indeed a great honor for me to stand in this August General Assembly Hall among leaders and representatives who represent almost all of humanity. We differ in race, religion, and nationality, yet we gather together today as one human family. We are here first and foremost. Zie je hier dat die keel zegt wat ik had gezegd over die perenboom en appelboom? Deze man snapt dat. Zo van keel, je hoeft niet een perenboom net als ik te zijn of een appelboom net als ik te zijn om gewoon jouw bestaan te leiden. Apen zitten daarmee van, nee, een beetje, ik had zelf een teammate gezien die komt zeggen, ja, die Afrikanen moeten ons cultuur hebben. Welke cultuur had jij? Roep jouw God op en laat die God van jouw Suriname fixen. Als Suriname van jou is, roep jouw God op, jouw inheemse God, en laat die God Suriname fixen. Dat me wanshi, kanaki, dat me wanshi young boy. Set srana kon, karagado fidi takafiu dape, meka set srana oshi. Ala pikinenge sai deja ye kiala no. Ika som taki, ibe sab mi bere taki, ko chasa nye escrifo me buku. Nkul ay kom di ba mati dati, data so ma. As fellow human beings, each created equal, endowed with unalienable rights to life, liberty, and the pursuit, assist, uphold, or something like that. But he's a friend of mine. Do you remember there was the opposite is true. So I don't even know if it's a phone-in, is it? Is that racist? Yes, it is. Is the Pope a Catholic? Yes, he is. The Bears are denied that same justice and legitimacy in this very hall. Excellencies, Tukidides warned, the strong do what they can, the weak suffer what they must. We must reject this doctrine. The United Nations exist to reject this doctrine. We must stand. Zie je? Daarom is Traoré uit die hele tory gegaan. Daarom metegi de Malek Suparis in Lawine e de kar. No kar Traoré neem boy. Ja na Afrikaan, I vergiti. Maar na abshen jong. Kota ik ma internet tak yu na ingi da je go kar Traoré ne uno wani. Na wina Afrikaan ne dem taki mia wani. Garden bigis ma fiu dat say di e boeken succes. Go karagado fi me ka bigis et sranang. Di bigis ma babi. Ja, hallo, ik kom horen. For all, the strong and the weak. It's he wants to introduce white supremacy. Well, actually, that doesn't quite. And Keir Starmer said, it's the lies about Sharia law that are racist, that are designed to demonize and other. You can say Donald Trump is a terrible president. En dit is Engeland. Dit is van moslims en zo, weet je. Maar het is een parallel van al die dingen. Want kijk, die moslims hebben ook blakkamang in... of ik moet niet eens blakkamang voordat die keels komen zeggen. Het is hun naam. Zie je? Het is net als die FBA Tariq Nasheed kill. Zodra je... Vroeger ik had om in blakka kanaal toch, heb ik allemaal weggehaald. Om in Lawi de bakroenke... Zelfs aan de Oostburg, waar Brunswijk zei, ik kwam net Afro Think Tank. Sabo lang nga ja YouTube, ayutong Afro koning, dus iturma koning van mape. Itaiga magba Brunswijk. Kanda masabi. Kanda ibela matay taki na yun kono. Iyo tawa medya kakabis was. Oyo go chila nga Oostburg dat say yung. Hetzelfde vriendje, man. But if you say it's he wants to introduce white supremacy, well, actually that doesn't quite work, does it? Because he is in the process of introducing white supremacy, and you've got the evidence to prove it. In Sadiq Khan's case, the polar opposite is true. The polar opposite is true. So
I don't even know if it's a phone-in, is it? Is that racist? Yes, it is. Is the Pope a Catholic? Yes, he is. The bears defecate in sylvan glades? Yes, they do. Unless you're convinced that it's not racism and you can tell me what it is, then the question will evolve, I think, slightly into why? Why are we frightened to call it out? Naz is in Enfield. Now. Net als in Suriname met die vonnissen van het binnenland. Dus die Afrikanen in het binnenland, die denken, Simons of een van die gasten gaat ooit zeggen van, ja, ik accepteer de samen, dat gaan ze nooit doen. De maar racist, nee, de mensen die de fascisme video die verstaan, is aan dat takinos op vagrond op city. Ja, hè? Zolang de man te kapesi, die apesi de nekis no one. Mkan soria video no de. Ja, hè? Una verstaan sani. Ala de san video, Afro King. Nee, de mensen die lukugu nkyo Afro King o King. Ousbeuro zit sani. Bigi karaga do fi meka zit strana yare. Kan de irika wampir ti fitakino. Na tru taki meta kangay. Go karde in heeft meka gadof de zit strana koushi. Mi wanshen. Yare kakanaki, mi wanshas andati. Apo ujagon tapuya. Ibia pesi. Would you like to say? Yes, I'd like to say that it's partly racism. It's also religious intolerance because it's not just the brown skin he's objecting to. Because remember, J.D. Vance has a Hindu wife and she's got brown skin and she's fine. You know, he just she's fine in a way. But she's not fine when a rampaging mob that claims it's only going after Muslims takes to the streets for a latter-day pogrom and starts setting fire to hotels full of brown people. Yeah. They're not going to check religious affiliation at the door. The intention of this kind of rhetoric is to turn people against people of colour. Yeah, brown people. Yeah. All of them. Yes. But the way he does it, I mean, last time he called him a nasty man, and Keir Starmer said, "Oh, he's a friend of mine." Do you remember there was yes? And he's called him so much. Same way by. Only 1 week after ABC. What? We're probably not going to elect the self-confessed sex offender to say, do you know what? We're probably not going to. Only 1 week after ABC pulled the show off the air amid controversy over Kim Il-sung's comments about the assassination of Charlie. Die van Kimmel had ik ook laten zien, maar die keel komt terug, maar niet volledig terug hoor. Alleen PC en niet in alle staten, want Trump blijft doekoe uitgeven. Dus Trump is sick man. Just kidding. For those that actually want to know the truth. So I hope that we can get that video footage, but last I checked, we're still having problems getting the rest of these Epstein files out of the Department of Justice. So I'm not really sure. It seems like the Attorney General is too busy trying to figure out if the president is tweeting her about something or truthing her or whatever. Ja, maar daarom Epstein gaat, zie je niet hoe lang die Epstein-tory duurt. Omdat iedereen probeert anderen te gebruiken voor hun doel. Ja, hè? Ze willen dat je net als hun moet praten. Het zijn racisten. Hun allemaal. Als je niet praat, als ik nu op deze kanaal niet ga doen wat sommige figuren denken ze dat ze het recht hebben om te komen. Waarom doe je dat? Dus ze zijn zo gone. Alleen zo kan ik het zeggen, man. Bakru. Omdat Bakru heeft geen hersenen. Dat is real talk. In deze van Oostburg. Oostburg, Pikimbo, Yosi, Nyonimo, Brunswijk, Bia, Tutu, Taki. Nyonimo, Kakanaki, Nede, Kakanaki, Betaki. Taki mo fute da taki na kotokoi boy. Therefore, halik yanda ya bakru na misi yu yere. Enough complaining, ja, na demand that you're playing, yeah, let's see it. You want to call it, or texting. I'm not really sure because he's real concerned about Tish James and trying to figure out why we can't prosecute Tish James. Yet sitting in his administration, it seems clear that he has plenty of criminals amongst him, including himself, that maybe should be prosecuted, but we're not going to talk about that. You know, it is, I do think that this is not just about Tom Holman, but we're not going to talk about that. You know, it is, it's. Weet je nog dat een priester in Mungo een teammate had gepakt? Dat Brunswijk hem ging verdedigen?
Dat is Epstein. Ja? Dat is al een stukje Epstein-story. Omdat omenkels dachten, omemai denki jodu sanyago tapu da idensan dat kibri. Desan dat zomaar nee, de me verstand dat je na gadu. Hoe don je? Choudu ansani je me verstala san direct. Haha, maar ja, zomaar. Nee, de me taki so komitju wa vriendje. Amishiu, desan saudu. Wakakabe kakataku sani. Ja, ina kans, daarom metak, no one milli kans refi. Ni heel refi inodoro, will talk, no one food apere. Nanabi so tu na shayu. Nee, de metak vrij. Ima vrij go pay wani, lek van Brunswijk bejo ba helikopter. Brr, ganga dum yo guata dan tapu ha, ba dao opo. Misi be guadan tapu fu dan go of dan opo. Nah. Ida verstaf gado boy. Arguadape. Dozens of remaining officials have been subjected to polygraph exams to test. Dit is die Cash Patel, een PC van hem. Ik laat even die kleine PC ook ertussen. Ik zit op 2 uur, ja man. 2,5 uur, ja, is chill. Want dit is andere kanaal. Dit is meer, yeah, let's hear it, man. Their loyalty. My understanding is that approximately 40 officials have been asked to sit for a polygraph during your administration, and several have been asked whether they have ever made negative comments about you. Director Patel, FBI agents pledge their loyalty to the Constitution of the United States, not you personally. What is the basis for requiring polygraph exams of your workforce and asking them if they've made negative comments about you? I don't know what reports you're referring to, Ranking Member, and I reject any reporting that has false information in it, so I'm not going to respond to that. As far as polygraphs go, generally they are always and always have been utilized at the FBI to track down those that Ranking Member, and I reject any reporting that has false information in it. Ici, de mijn cara zijn Chairman, Director Patel. Ik heb die cyanide van Suriname. Het is valse informatie. Het is niet zoveel als we dachten. Uno sapsuma potendape. Ala de mana, 76% voor de mana. De ma pikimbo je Oosbergo. Ja, do pikin Sibia. Real talk. In addition to the extensive purge of nonpartisan career FBI official reports indicate that dozens of remaining officials have been subjected to polygraph exams to test their loyalty. Plus lembo in avego tek ma kopotin studio lek dollars masani. Fa wan slaaf okoleer wan fi kang fi masani. Fa wan slaaf okoleer wan malek misani. Ma bigis maf begin ten you know abi. De anyone dat say dat je hebt intelligentie gek. Niemand kent jou limbo. Daarom moet je om in kanalen saboteren en paraderen als een chimeid net als Oostburger gaan dit hebben. Lukomidja, oho, ine shimino, uno sabi. Holland, ja, die zijn sinds maar 12 jaar mee pleipen qua podium, maar Duitsland, Zwitserland om een PC. Gek. Jongen, pogo de wa boeler. Ik hoop daar mij denk ik boy. Holland, ja, je zijn dat daar gewoon sani. Hoe stommeling. Die maar achterlijk keren. Let's hear it, man. Dus maar je ziet, deze tory is ook weer zo'n doofpot ding. We gaan kijken wie gaat vastzitten. Als het echt ernstig wordt, Trump gaat vluchten. Trump gaat niet vastzitten, hij kan het niet. Als Trump moet vastzitten, hij zal het niet kunnen. Niet. Weet je, hij is het geld gewend. Hij is geen echte koor. Hij is geen koor, nigga. Hij is gewoon, hij is gewoon een Brunswijk of een Bouterse. Ja, die mannetjes om Brunswijk en Bouterse heen, die doorstaan dingen, omdat ik was met hun in Jilla daar. Paloi, dat soort kills. Paloi, wat, ik weet niet hoe lang Paloi soms geen bezoek kreeg, maar die man maakte dingen, van die houten dingen, timmerwerk. En om in dingen de kills, man. Om doekoe te maken toch in die Jilla. Ik was daar, Brunswijk kwam die man nooit opzoeken. Bouterse was een keer daar geweest, maar hij kwam om Meriba te checken of zo. Maar anyways, man.
Dus al deze tories is gewoon micro-macro. In Suriname is het micro omdat het daar klein is, op klein babyniveau. En deze kills, dus die bazen van de wereld, zogenaamd zeggen ze tegen zichzelf, 'cause none of them can stop the time. Maar anyways, die doen het op deze manier. Let's see. My understanding is that approximately 40 officials have been asked to sit for a polygraph during your administration, and several have been asked whether they have ever made negative comments about you. Director Patel, FBI agents pledge their loyalty to the Constitution of the United States, not you personally. What is the basis for requiring polygraph exams of your workforce and asking them if they've made negative comments about you? I don't know what reports you're referring to, Ranking Member, and I reject any reporting that has false information in it, so I'm not going to respond to that. As far as polygraphs go, generally they are always and always have been utilized at the FBI to track down those that leak sensitive information and have unauthorized disclosures to the media, and we will continue to use them to ensure the integrity of the FBI. Did any individual on your senior executive team... Plus de feit dat we libie kieren, kan de ino be sabi. Al die kids die denken, ai, dama sorso wansani, damo sanse de sandata zomaar minafsi dwasani fum kiyo. Kom taigi de pisi de die waifu sutang. Na fushiyu. Aki me kiyu gewoon bulwe pu. E dompe pu. Iedereen van mij laat je gewoon. Wat boeler. Ere, una verstang. Udu sa di tenem confuso tataki wa vriendje zomaar so dosu. Sefi unodoro. Bakru na zomaar. Ere, mi kan tegi dati. Wana mi ki bakru. Just saying, nigga. Advisory team, or who serve in the positions on the 7th floor, received disqualifying alerts on their polygraphs. Senator, I'm not going to get into the personnel discussions that were had on a polygraph. Those are private discussions, and many of them relate to ongoing investigations. Did you or Attorney General Bondi provide any individual with a waiver so they could remain employed after they received disqualifying alerts on their polygraphs? I'll have to get back to you. You don't remember that? No, sir. My priority is protecting the American public, not getting into the weeds of polygraphs. And to have a decent memory when you come before a committee. I'm happy to talk about all the good work the men and women of the FBI are doing, including provided the lowest crime rate in American history. If you want to talk about how to protect the citizens, Chicago has seen a 30% reduction in its murder rate because of the men and women of the FBI. You take credit for that? I'll happily do that. The interagency partners and the men and women of the Chicago PD have never been more powerful. Include local law enforcement, please. Have you ever seen my testimony across this country where I always lead with our interagency partnerships with state and local law enforcement? It is the pillar of what I am doing. And on the 7th floor, for the first time in FBI history, I have installed police officers and sheriffs right on my 7th floor to report to us every day what's going around the country on the street level, because that is a priority of the FBI and is the only way we are going to work. I don't take credit for anything, but I will defend the men and women of the FBI and the cops that help us get it done. You should. Director Patel, to your knowledge, did a whistleblower ever make a disclosure to Attorney General Bondi indicating that the New York field office was withholding Epstein-related records? I'm not familiar with that whistleblower. You know that there was such a whistleblower? I'm not familiar with that whistleblower. In response to the blowback she received, Attorney General Bondi also pushed the FBI to review approximately 100,000 Epstein-related records on an arbitrarily short deadline in March, and the FBI was directed to flag... Hoor je hoeveel files? 100.000 en 100.000 documenten. Over alleen, dat is een PC. Awan pikin PC jape bij. Isabi toch? Hindi na ta kanal. Yam kan takin juga gewoon. Kijk hier. Koko sa kanal van hem jayare. Ja, zo kan takin juga vrij. Ja, dus de maya zo in zijn model taki 100.000 documenten, dat die 100.000 documenten dat die na is een kleine PC, een 10 PC factory. De man be abi privé eiland te frego. De amaiko taki a miljonair. De voor de man ja zo miljardair. De man ja miljardair toch, de man go teke piki meisjes. Deze keer zijn miljardairs, toch gaan ze met kleine meisjes om. Ik begrijp het niet hoor. Ik begrijp het niet. Je kan elk vrouw krijgen
Maar je moet die kleine daar nemen. Die kills zijn ziekie. Wij low real talk, nigga. Maar ziekie, jong. Dat de man ke oogsbeure gekibri de toer dat die. Ja toch? Na de toer dat je kibri te je jompoko en zo kudlek je doe damage control aan a lembo. Die viserik. Just saying lembo. No, we know say go juku zomaar. Ja nga kakanaki. Kakanaki go kot look of si vum ko skrif sa ni taksani. Ja nga atrabuler dape. Si Brano Piqué. Si Brano Piqué de kofu ko sandi denk je dat die tak mau vergiti. De san data zomaar. Lek van tegi as wai wakagi ang gaibe. Kan de na verstai na kulturu dus. Yeah, just saying. Yara, naf alating mitaki. Aswaja tambia. Documents that mention President Trump. Nothing came of that review until July when DOJ and FBI released an unsigned memorandum stating there is no. Attorney General Bondi also pushed the FBI to review approximately 100,000 Epstein-related records on an arbitrarily short deadline in March, and the FBI was directed to flag any documents that mentioned President Trump. Nothing came of that review. Dadelijk is er even dwas rana da isi trompe lonkas rana ilonkom sata kom lowe gwape bautimbo. Until July, when DOJ and FBI released an unsigned memorandum stating there is no. Kil, als je daar gevangenis moet voor zoiets van teammates en dat soort dingen misbruiken. Kil, ze breken jou. Kil met ijzeren staven gaan die andere gevangenen jou gewoon breken. Je weet niet. Waarom denk je dat Trump alles doet om die? Althans, hij gaat toch in misschien aparte Roomba of whatever, zoals voor Botimbo. Weet je. Daarom in Keizerstraat ook die kills die visatori, broeiatori hadden gedaan. Ze hadden hun aparte afdelingen, dus die andere gevangenen breken jouw benen en nog meer misschien, jongen. Real talk. Voor zulke tories. Daarom nu nog bevers dan zei de Brunswijkige verdedigpriester. Dat je man, hij is een mati. Mati dus broer. Hij komt nog ja door dat schreef je voor zijn jati bijje bon zomaar. Incriminating client list. Why was this July 7th memorandum unsigned? Would you prefer I've used AutoPen? Well, why was it unsigned? The memorandum had the insignia of the Department of Justice and the Federal Bureau of Investigation. And in our effort to secure transparency for the American people, because the 3 prior administrations had not done so, we conducted an exhaustive search of everything related to the Epstein cases, and we produced what was legally and permissibly able to be produced to Congress and the American public. So and there's a congressional subpoena, and we're continuing to do so. Did you personally direct that investigation so that you would sign such a... Did I personally direct what investigation? Of the Epstein records for any reference to President Trump? Again, you are citing reporting that I think is baseless. We conducted an investigation of the Epstein case files pursuant to the direction of the President of the administration to provide all credible information, and we are working with Congress pursuant to a congressional subpoena to turn over all the documents we can. All individuals. Who at DOJ and FBI was responsible for its drafting and conclusions? Many individuals at the Department of Justice and the FBI are responsible. There was no lead person? The Attorney General leads the Department of Justice, and I lead the FBI. So the Attorney General was responsible for that? The Attorney General leads the Department of Justice. Director Patel, much like you, Deputy Director Dan Bongino was a conspiracy theorist who built a lucrative career making inflammatory and unsubstantiated statements about the FBI that would be disqualifying in any administration that cared about nonpartisan law enforcement. For instance, Mr. Bongino called the placement of pipe bombs outside the DNC and RNC headquarters on January. Kijk daar, kills gaan pijpbommen plaatsen. Ik moest gelijk aan die kleine Pinto. Zoals Brunswijk. Biggie man, jong. Ik begrijp dat soort Tories real talk niet, hè. Biggie man, daar ga je bij kleine journalist appara onder auto's laten plaatsen. Haha. Nee man. Quote, an inside job, and went on to say this was a setup,
I have zero doubt about nonpartisan law enforcement. For instance, Mr. Bongino called the placement of pipe bombs outside As is customary, we will begin with opening statements. 5 weeks ago, because of the work of Director Patel, we learned that the former chair of the House Intelligence Committee and current United States Senator leaked classified information. We learned this because a whistleblower came forward. Whistleblower with 23 years' experience in the intelligence community, a Democrat staffer on the committee, said this: they were pressured to leak classified information, which sort of raises the obvious question. Why would the head of the Intelligence Committee, the chair of that committee, who's supposed to be guarding our secrets, why would he be encouraging the leaking of classified information? Whistleblower told us that answer as well. Maar zie je deze scaffa-actie? We supposed to be guarding our secret. Maar het volk hoort het toch te weten. Het volk heeft jou daar gezet. Dit is weer zo'n Brunswijk-figuur. Dus Temie Kokosi Brunswijk, ja, niet behalve die bakroe die hij ging sturen. Is het om zulke dingen? We moeten geheim bewaren. Geheim voor wie? Ik ben jouw baas, ik ben het volk. Ja, maar dan kan het buitenland... nou, dan breng je maar een deel van het volk achter de deur om mee te kijken. Ja, maar ze kunnen het lekken. Zij zijn het volk, gaan ze zichzelf omleggen? Of ben jij zo slimmer dan het volk dat zij het niet horen? Nou, zijn ja volk ze even niet verstaan. Ze zien het volk gewoon als kleine kinderen. Ik ga voor jou, maar het volk heeft jou daar gezet. Ik weet dus... Yeah, man. Yeah. Yeah, nigga. Yeah, let's... Leaked information was supposed to be used. The leaked information, false information, was going to be used to indict President Trump. Now, the former chairman wasn't the only person leaking information. Jim Comey was also sharing things he wasn't supposed to share. Again, don't take my word for it. The Inspector General told us this. In his report, he said, quote, James Comey violated FBI policy by disclosing classified information. And what was Comey's motive? Same as the senator from California, to sabotage and undermine President Trump's first term. And we know that Mr. Comey's not been shy about what his objective was. In fact, 4 months ago... Maar Comey lijkt eerst voor Trump te werken, hoor. Dat is de real talk. Want iemand, die ene kill, die van Secular Talk volgens mij, of die andere Coachella, ik weet niet, Jack Coachella, ik weet niet meer hoe die kill heet, ik ga die man op die andere kanaal laten zien. Een van hun ging toen dat aanduiden van, luister, dezezelfde Comey ging Trump helpen met die e-mails van, hoe heet ze, Hillary Clinton. Die Comey had ze eruit naar buiten gebracht, 11 dagen voor een verkiezing, om haar te torpederen. Maar niemand, het was waarschijnlijk in opdracht van, althans laat ik dat niet gaan, papia, weet je. Want Trump, al zit je op Noordpool als Trump, als je iets zegt over Trump, die man betaalt gelijk 100 advocaten. Als je iets papia over Trump, die man is nog erger dan Brunswijk. Al woon je op Noordpool, Trump stuurt gelijk een F-16 die kant op en een paar advocaten van, die man heeft iets over mij gezegd. Die kills zijn sick, man. Let's hear it. Dus die kills horen gewoon in hun huis te zitten als een kluizenaar. Ze horen niet in de politiek thuis. Ja, hè? Het is gewoon waan. Ik heb geld, dus ik bepaal alles. Yeah. Oh yeah, let's leave it at that, man. Want voor vele mensen geldt dat gewoon. Dus let's leave it at that. Told us. Remember this? 8647. Jim Comey told us. Just 4 months ago. Now, how'd they do it? How did the former chair of the Intel community, the former FBI director, and others in our government attempt to undermine
President Trump's first term. 7 weeks ago, because of the good work of the Director of National Intelligence, Tulsi Gabbard, we learned from another whistleblower, a second whistleblower, that in the closing days of the Obama administration, the intelligence community assessment was changed. On December 5th, 2016, they had one assessment. That assessment said Russia did not impact the election vote count. There was a meeting at the White House on December 9th, 2016, where it was decided, no, we're not going to have that. We're going to come up with a new one. And the new one said Russia was trying to influence election and did influence election, which just wasn't accurate. And that new one is published on January 6, 2017. Let's just show you a few things that took place. I want to show you first this email from Admiral Rogers, the head of the NSA. You can see it was December 22nd. Says to Jim, John, and Jim Clapper, John Brennan, Jim Comey. And he says, I asked my team if they've had sufficient access to the underlying intelligence, sufficient time to review that intelligence. On both points, my team raised concern. Further states, my folks aren't fully comfortable. A few hours later, there's an email back to Admiral Rogers. This one is from Jim Clapper, and it says this: it is essential that we be on the same page and all of us are supportive of the report in the highest tradition of, that's our story and we're sticking to it. We may... Zie je die doofpot-affaires? Iedereen rondbellen en zeggen van, hey, we gaan allemaal deze story bevestigen. Ja, hè? Daarom kan niet iedereen meedoen in de politiek. Want je moet politiek correct blijven en terwijl het gewoon liegen is. Understand or have conversation. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Patel, I want to start off where we left off last. Dit is, hoe heet deze kerel? Booker? Booker, ja. Senator Booker of zo heet die kerel. Deze keel blaast ook ernstig. Deze keel wordt heel snel kwaad ook op die keel. I asked you whether you had any knowledge or discussions about removing FBI officials and installing political personnel before you were confirmed to that position. And I wonder, did you then understand or have conversations with the White House about the intentions to do so? Before I was confirmed? Yes, sir. Did I have discussions with the White House to remove FBI personnel? Yes. No. So you're saying that you had no discussions with the White House before you were in the position about the removal of any personnel from the agency? As I was preparing for my confirmation hearing, I had numerous discussions involving the type of people that would be employed and that those that were failing to meet the mark at the FBI would no longer be employed if I were confirmed. And I'm assuming that mark had to do with loyalty to the Trump administration. No, you're wrong. Okay. I'd like to revisit another subject from that hearing. Did you testify, you did testify before the grand jury that President Trump had declassified the documents at issue in the Mar-a-Lago classified documents case. Is that correct? I don't have the grand jury transcript. That's why I released it. Whatever it says is the best evidence. That's what you said to Senator Whitehouse, that your grand jury testimony was publicly released. It has not been. In fact, in July, a court denied a news outlet's bid to get that transcript. But the court said quite clearly that you are free to discuss your grand jury testimony. So I ask you again, did you testify before the grand jury that President Trump declassified the documents at issue in the Mar-a-Lago classified document case? And that is why I took your invitation to work with the department and the court to have that transcript released. And the transcript is the best evidence of what I said then. So you're saying right now... Ja, plus Trump had een heleboel van die documenten meegenomen. Zomaar, ja, zomaar, want het is van het volk. Zie je, sommige, dus die chucha is, laat me dat niet zeggen, want anders, This committee can have access to what you said before the grand jury. To whatever was released. Under my understanding, Senator, that the Department of Justice... You and I both understand the law. Let me finish.
I understand under Rule 6 of the Federal Rules of Procedure, a grand jury witness, in this case you, is not barred from sharing their grand jury testimony. This is an oversight hearing. This is germane to your integrity and credibility. You know right now whether or not you testified that President Trump declassified the documents at issue in the Mar-a-Lago classified documents case. Why are you refusing to answer that simple yes or no question right now? Because the premise of your question is inaccurate, and There is no premise to my question, but trying to get to an order of what is truth or not. How do you How do you know what was asked in the grand jury if you weren't there? Mr. President, this is a mockery you're making of this hearing and simple questions. It's a simple question. If you have Mr. a Patel, transcript, during you can your read the nomination, question, but you don't have it. You promised that, quote, all FBI employees will be protected against political retribution. When I asked you, are you aware of any plans? Zie je? Political retribution. En dat is gewoon een rancune. Ja, gewoon althans laat ik niet zeggen op deze manier zeggen, anders lijkt het te veel op een conclusie. Discussions to punish in any way, including termination, FBI agents or personnel associated with the Trump administration. You explicitly said under oath that you were not aware of any plans to punish FBI agents associated with criminal investigations of Donald Trump. I don't believe you were truthful. Firing FBI employees based solely on the cases that they are investigating, their case assignments, is illegal, and you know that. A new lawsuit that's been discussed numerous times, filed by 3 FBI officials, alleges that you carried out Donald Trump's campaign of retribution, in quotes, against FBI employees for, quote, failure to demonstrate sufficient political loyalty. One of those plaintiffs. Zie je hoe ze elkaar ondervragen op macroniveau? Gewoon keihard. Tenode. Weet je, het is niet zo, we moeten dit in een klein kamertje doen, want daar in Amerika, zodra je dat soort dingen, andere kills die daar willen komen zitten, en zij, heel veel van hun, zoals deze boeker, hij doet het heel goed misschien, maar hij heeft ook zijn redenen. Hij wilde ook daar komen. Hij wilde ook daar komen zitten met presidentschap. Volgens mij was hij ook in de race om met Trump of zo. Dus ze loeren elkaar gewoon van, wanneer kan ik die man pakken? Zodra je even een kleine mistake maakt, boom. De kills zagen jouw been en laat ik het daarbij houden, man. Has been discussed today, Brian Driscoll. Now, we know 20 years of distinguished service to the FBI before you terminated him. Special agent in charge of FBI's Newark field office, where he operated with distinction. Medal of Valor winner, Shield of Bravery awards. He's a patriot. You terminated Driscoll via a letter dated October 8th, 2025. And in that letter, you said that you were firing him pursuant to Article 2 of the Constitution. Well, you're not the President of the United States. And so I'm wondering under what authority you were allowed to terminate him. That matter is under litigation, and I'm not able to discuss it. Okay, well, discuss this. Did you have discussions with Stephen Miller about firing this particular person or about his continuance? Dit is dus die I6 case Suriname, een klein stukje ervan tenminste, want ik weet niet precies waar het over gaat. Maar zoals die commentaren die er kwamen van, wat is de reden, bla bla. Oké, anderen zeggen er zijn dingen verdwenen. Maar dan wordt er weer geschreven van, dat is niet de reden. Ja, ze moeten zelf weten. Maar er gebeurt in ieder geval dingen in de background. Zoals hier. Die boeker weet het misschien ook al hoor. Want heel veel kills, ze kennen mekaars mattie. Deze boeker heeft misschien al met een andere kill gebeld. Van, vaker met die kill. Ay, juka manga model jaso boy. Dat is dus op die manier voeren die kills politiek. Vaak weet je zo van, als je daar bent, begin met deze vragen, dan gaat die man vallen. Weet je, want ze willen deze Cash Patel, hoe die man heet. Ze willen hem weg hebben om Trump makkelijker te kunnen pakken. Daarom proberen ze hem te breken.
Want hij zit waar die vals zijn, toch, die documenten. Dus als hij breekt, is Trump klaar. Ja, deze man kan ook plotseling verdwijnen omdat hij te veel geheimen van Trump weet ook. Trump gaat echt lang weg hè, als hij gepakt wordt. Real talk. Weet je, hij moet, ja. Dus ja, als zit je in een luxe plek, toch kan het niet kan, het is fucked up. 1 dag in gevangenis is te veel, nigga. In the FBI. At dusk, the sky shifts. Who said you haven't met with them? Have you met with them? I'll give you one more chance. My job as the FBI director is to invite Is the all answer yes or no? Oh, deze PC had ik ook op die andere kanaal, had ik deze kleine PC ook laten zitten. Ik laat hem hier ook zien, man. Deze smaakt los om mijn fire. Deze smaakt los om mijn fire. Naar Cash Patel, let's hear it, man. If you are so interested in getting the public to submit any information, why have you not met with them? You said you haven't met with them. Have you met with them? I'll give you one more chance. My job as the FBI director is to invite Is the all answer yes or investigative no leads. to whether or not you met with these women who were sexually abused and raped? Any insinuation by you or any What people is on the your side that I am not manhunting child predators and sex traffickers, just look at the Mr. stats. Patel, And you talk Mr. about Chairman, cover-ups, man. Mr. Chairman, you this talk is about my time, cover-ups. and I will take as much time as I Where were want. you during the Instruct Obama the and witness, Biden Mr. administrations Chairman. when these so-called Instruct the cover-ups were witness. going on? Mr. Why didn't Chairman. anyone in those administrations talk to any of these Mr. purported Chairman. witnesses? Mr. Patel, before you joined the FBI, you had very strong opinions about what the FBI was hiding regarding Jeffrey Epstein. In a September 2023 interview with Glenn Beck, you said the Black Book is under the, quote, direct control of the director of the FBI. In December 2023, you said, let us know who the pedophiles are. Even for a short time after becoming FBI director, in February of 2025, you tweeted... Kijk daar die Cash Patel of Cash Patel. Want in Nederland, dit is een open klinker, hè, Patel. En daarom zij zeggen Patel. Maar ja, dat is andere klemtoon. In Nederland zou het moeten zijn Patel. Omdat anders moet het Patel dubbele T zijn. Maar dat is, ja, anyways. Ja, laat me dat laten, man. Maar je ziet hier, die kills zijn gewoon met, althans laat ik dat ook niet zeggen. Maar ik kan het daar zelf lezen wat daar staat, man. Dit was 2023. Toen had die Cash Patel of Cash Patel dit gepapierd daar. Weet je? Dus ja, man. Quote, let's hear it. There will be no cover-ups, no missing documents, no stone left unturned. In June, you told Joe Rogan, quote, we've reviewed all the information, we're going to give you every single thing we have and can. But then suddenly in July, everything changed. You and Attorney General... Als je leuke programma's wil zien, ook, kan je ook naar Joe Rogan. Hij wisselt ook, soms is hij links, soms is hij rechts. Dus soms gaat hij mee met de Clintons. En andere keer dan hangt hij weer met Trump. Maar hij brengt heel veel interessante weetjes. Hij was ook zo'n killer als The Rock. Weet dat, die UFC fighters of whatever hij was. Maar hij is nu podcaster, al 10 jaar of zo of whatever, man. Maar hij heeft heel vaak van die... Allerlei dingen heeft die kill. Joe Rogan heet die kill, man. Je kan hem checken, whatever. Mensen die van nieuws houden, je kan bij die man kijken. Als je van mysterie houdt, die kill heeft ook heel veel gewoon entertainment mysterie video's en dat soort gedoe. Over de sterren, van alles, piramide, whatever. Let's hear it, man. Pam Bondi released one video and said that there was nothing more to see. Your July memo says you uncovered more than 300 gigabytes of data and physical evidence, but that you had decided no further disclosure would be appropriate or warranted. That is a quote. I think what happened, Mr. Patel, is that suddenly you discovered that Donald Trump's name was all over these files, and you started a... Zie je? En wat zij... You discovered that Donald... Wat zij hier zegt is nu dus vandaag was het, vandaag was het naar buiten gekomen. Dat wat zij hier zegt is nu, althans ik moet niet zeggen is naar buiten gekomen. Die keel van Secular Talk ging zeggen,
dat het naar buiten is gekomen. Laat ik het zo papier, man. Let's hear it. His name was all over these files. Zie je? Trump's name is all over these files, man. You caught. Ik moest denken aan de movie van Wesley Snipes van The Money Train. Waar hij zo op een dak zit, komt zo een tram eraan. Komt de scooters om en Barbies komen eraan. Zegt, man, can't be caught. Ja, ik ga doen. Wesley Snipes, die actie is ernstig. Want ik zat ook die movie te checken van, can't be caught. Die kills zijn al bij jou. Zeg je, can't be caught. Die man sprong gewoon over zo'n tory, gewoon op die metro of tram die langs kwam. Kills het, wat? Ja man, maar hij doet ook vechtsport, hè. Niet alleen omdat het movie is. Hij heeft ook lang getraind, net als die, hoe heet die andere? White nog wat. Hoe heet die kill ook alweer? Ook zo'n een brede kill, zo'n blakke kill, maar hij is ook zo'n soort kung fu figuur. Dat is nou James White, volgens mij heet hij James White. Maar ik ben niet zeker, anyways man, let's hear it, afdwaling. A giant cover-up. So you are under oath, Mr. Patel. You just testified to Mr. Swalwell that you did not speak to the president about the Epstein files. To your knowledge, did Attorney General Pam Bondi speak to the president about what was in the Epstein files? I can't speak for Attorney General Pam Bondi. So to your knowledge, you don't have any information. The question was, do you have any knowledge? Do you have any knowledge? I can't speak. You are refusing to answer the question. So let me tell you that the Wall Street Journal reported that in May, Bondi told Trump that he was in the Epstein files, and at the same meeting said that the DOJ did not plan to release the files, Epstein files, and let me tell you that the Wall Street Journal reported that in May, Bondi told Trump that he was in the Epstein. Maar hoe kunnen zogenaamde vermeende intellectuelen zulke fouten maken? Dan zijn ze toch ziek, is de conclusie. Ja toch, als je miljardair bent en je maakt zulke fouten met teammates en zomaar op eiland, zeggen ze dan, moet ik bijzeggen. Dat is wat ze zeggen, het is niet wat ik zeg. Yeah. Maar je bent miljardair en dan zet je zulke acties. Yeah, just saying man. Yeah man. Let's hear it here, yeah. That the Wall Street Journal reported that in May, Bondi told Trump that he was in the Epstein files, and at the same meeting said that the DOJ did not plan to release the files. Yesterday, you testified to Senator Kennedy that there was, quote, no credible information that Epstein trafficked girls to anyone else, and that you have, quote, continuously and publicly asked the public to come forward with more information, and we'll look into it. Today, in response to Mr. Massey's question, you appeared to say that the survivors were not credible. These are survivors. That's not at all what I said. Okay, great. I'm going to ask you this in a second, but let me tell you about the survivors, and let's bring them up here into the room. These are women who came to the Hill and testified that they were groomed and raped at the age of 14 and 16 years old, and they called to meet with the president and to meet with the FBI and to have people investigate their claims. Some of them have never testified before. If you are so interested in getting the public to submit any information, why have you not met with them? You said you haven't met with them. Have you met with them? I'll give you one more chance. My job as the FBI director is to invite all investigative leads. Is the answer yes or no to whether or not you met with these women who were sexually abused and raped? Any insinuation by you or any people on your side that I am not manhunting child investigative leads. To whether or not you have you not met with them? You said you haven't met with them. Have you met with them? I'll give you one more chance. My job as the FBI director is to invite all investigative leads. Is the answer yes or no to whether or not you met with these women who were sexually abused and raped?
Any insinuation by you or any people on your side that I am not manhunting child predators and sex traffickers, just look at the stats. And you talk about cover-ups, man. Mr. Chairman, you this talk is about my cover-ups. time, and I will take as much time as Where I were want. you during the Instruct Obama the and witness, Biden Mr. administrations Chairman. when these so-called Instruct the cover-ups were witness. going on? Mr. Why didn't Chairman. anyone in those administrations talk to any of these Mr. purported Chairman. witnesses? Yeah, I let's have get some regular order, welcomed Mr. every single person to provide credible information. Time belongs to the gentlelady from Washington. And I'm but going when to you- take When another you couple accuse of the minutes. witness of something, he's allowed to respond. That's how it works. You say Listen, something, he didn't even, say excuse me, Mr. Mr. Chairman, you have Point always of order. been fair. But I'm- this and is I'm not being fair. fair, and you will get No, your- this you will is get your my time, and he You will give the said gentlelady that the a few witnesses additional were not credible. seconds of time. I'm going to get an additional minute of time because that's you'll how get much time you he won't took. get a minute. You'll get some seconds. What we think is under 5 minutes. You don't get to demand how Mr. much time you Patel. get. That's not how it works. Mr. Patel, are the victims of the Jeffrey Epstein horrific trafficking... Maar is het toch dat die kill van die voorzitter Trump aan het helpen is? Deze is maar probeert die kill te breken, maar die kill krijgt hulp van die andere. Ja, man. Are they credible? Any person with information about ongoing sexual trafficking. I'm asking you if they're credible. Ma'am, I'm commenting on the evidence we have. But we have routinely asked for people to come forward with more evidence, and we will look at it. And the evidence that we have was the same evidence that the Biden and Obama Justice Departments had. And they determined, not me, they determined that that information was not credible. Chairman, he's not letting me even ask my questions. Victims not. Wat ik leukst vind is de... Man, oh man, there has been so much today, and I truly don't know where to start. As members of their community, as they're worshiping in their churches. The time of the gentlelady has expired. If the gentleman would like to respond to any of that. Well, I mean, I'll respond. Kash Patel, as I said when I introduced him, public defender, former prosecutor, top staffer on the House Intelligence Committee, Deputy Director of National Intelligence with the National Security Council, Chief of Staff at the Department of Defense, and FBI Director. I think that's pretty good resume for the guy who's now running the top law enforcement agency in our country, and we've seen all the stats that he's given to the committee on that how much... practically all the Indians working in the US and are not Indians working in the US have gotten the biggest shock of their lives. Yesterday, President Trump mentioned... Deze PCSD, ik had die ook laten zien. Laat ik kleine PC laten zien. Trump stuurt al die Indiërs ook tjalla. Die kill had al Mexicanen, Jamaicanen en zo weggestuurd. Ik had al PC over gedaan op mijn andere kanaal, maar ik laat hier ook een PC van zien. En die mensen die hier ook komen checken, die... that any American company hiring foreign workers on H-1B visa will have to pay $100,000 every year to the US government in the form of a fee, which means every Indian who will be hired by an American company, well, that company in the US will have to pay 88 lakh rupees, not one time, but every single year. Now, this means that practically all the Indians working in the US and are not already US citizens may have to come back, because right now this is a presidential order, and whether it's going to sustain in the US Congress. Dus voor die artsen en die keelchirurgen om in Amerika te werken, moeten die werkgevers elk jaar 100.000 moeten ze betalen. Dus alayali de me pay 100,000 dollar. Trump takino if maar voor India waniko woko een keer arts of whatever. Dus en plus no weekend de man kan bij een visa voor 5 miljoen. Volgens mij kost het 5 miljoen. Mag je een green card kopen nu van Trump. Dus Trump verkoopt van alles nu gewoon alsof Amerika gewoon een winkel is. Want hij heeft ook een aanbod van 1 miljoen. Dus je hebt deze van 100.000 per jaar. Of die je neemt die van 100 miljoen. Nee, 1 miljoen of van 5 miljoen. Die drie bedragen had ik gezien. Ja, die drie bedragen dat niet best volgens mij. Ja. Dus... maar ja, maar wie gaat dat betalen? Just saying, het is gewoon een... whatever it is. Yeah. Not, we can't really say. Due to the current circumstances, obviously, that are unprecedented for us here at Emirates.
So that was an Emirates flight from the United States to India. And as you can see in that video, that was the moment people found out that Trump's new H-1B visa rule has gone into effect. And if they leave the country, they're not going to be able to come back in the country. So people started deboarding. They started because, yeah, H-1B people who are in America right now cannot leave America. The ones outside, if they want to come in, it's going to cost them $100,000. Like, it's crazy. To my Indian Republicans who claim they voted for Trump because of his anti-illegal immigration. But to tell you, you aren't special. Like, it's so wild that you think because you came here on a flight instead of on foot that you're special. You're fucking not. You're not. They hate us all. But now that we're all recognizing this together, including this guy, I think everybody in the room should take stock of where we are. Zie je? Dit lijkt bijna op wat ik toch ging zeggen van... beter ga ik dan ook met mijn mensen en niet meer Suriname chillen. Is hetzelfde. Omdat overal... Je moet denken, mijn mensen zijn al weggegaan daar in 1986. En nu krijg je dit soort dingen weer van... wanneer worden rechten... Zelf die rechten zijn nog steeds te moeilijk om te regelen. Omdat ze willen dat niet. Je moet jezelf niet voor de gek houden, nigga. Als iemand jou ergens niet wilt hebben, beter ga je tjallen. Als je tenminste een beetje trots hebt, zou je dat doen. Just saying. Nigga. Already hit tariffs and visas. What do you think is coming next? If I were a betting woman, green cards, permanent resident statuses, they are going to look into your visa applications. Any of you guys going for citizenship? Oh my God, the way that they are going to comb through those applications for errors. Kijk, je kan naar jouw eigen gebied en zelf de regels toepassen toch? Wat is zo moeilijk? Dat is bijna net als wat Traoré aan het doen is van... Oké, jullie hebben dit 400 jaar gedaan bij mijn mensen hier in... hij zit in Oost-Afrika bijna daar, of Midden-Afrika. Maar anyways, hij heeft zoiets van... Kijk, jullie hebben dit lang gedaan, nu doe ik hetzelfde. Want een Afrikaan kan niet zomaar meer, die kunnen niet zomaar naar Europa komen. Nu zegt hij tegen die Europeanen van, nu mag jij niet meer zomaar hier komen, want ik heb goud, ik heb platinum, ik heb allerlei grondstoffen van goud. Dus meer dan Suriname ooit zou kunnen hebben misschien. Weet je, ik heb niet gekeken hoeveel, maar die kill is ook bezig met hetzelfde van, kill, weet je, als jullie zo tegen ons doen, doen wij gewoon hetzelfde tegen jullie. Ja, hè? Zo simpel is het leven nu geworden. Noem ik maar weer die idee. Vade mai chare wakana so is refe horen in die dendape. Manovali andai de go. Just wait till they try to figure out how you got your nanny here. You know? Ik had ook eentje van die Koreanen. Waren het Koreanen of Japanners? Koreanen of Japanners. Die zijn ook allemaal weg, maar die hebben al een tjoetja gezet voor Trump. Zo van, want al die Apple-technologie, die beheersen zij nu die kills, die Japanners of die Koreanen die weg moesten. Zij hebben gewoon gezegd, we gaan weg. Trump zei nog van, nee, kom terug. Zij, nee, we komen niet terug. We gaan al deze dingen nu in eigen land bouwen. Wat is beter dan dat? Het is toch hetzelfde als wat ik zeg. Waarom zou ik al die dingen, al mijn kennis, wat ik hier heb opgedaan, gaan delen met vreemdelingen in Suriname? Dat niet mijn volk is. Dat zou toch ziek en achterlijk zijn? Nigga, dus heeft die man lauw. Ik moet mijn geheimen van mijn volk als Afrikaan gaan delen met een Indiaan als Ramon Magnak of Oostburg, die zeggen dat zij Indianen zijn dan. En niet ik zeg ze zijn Indianen, dat is wat zij zeggen. Ja, dus, ja, just saying. For the next 6 hours, this has nothing to do with me. I'm going to go back to bed, and then later we'll reconvene to assess the damage you've contributed to. We will compare the number of Indian H-1B visa holders to the total population of Indians in the United States. I know this is really hard to see, but if you don't want to take my word for it, you can find this information on the United States Citizenship and Immigration Services website. In 2019, Indians accounted for 74.5% of H-1B visas. On that same website, so vocal about she's not part of us, she's not any part of India, don't want her in America, and so a lot of Indians are panicking. People to end up running things in India. Tell them to board the flight as soon as possible. H-1B visa. So if you are in India right now, or if you know anyone in India right now, if they board the flight and if they come to United States before 21st morning 12:01.
everything will be okay. So if you know anyone, please forward this. And if you know anyone who is on H-1B in India right now, tell them to board the flight as soon as possible. H-1B program was created in what, the 1990s? H-1B was 1990s. It was a split of the Immigration and Nationality Act of 1952. Right. The reason why so many Indian people are here in the first place, after World War II, after India gained independence from England, there was a need for highly educated people to end up running things in India. The government spent a bunch of money to educate people. What they didn't do was create those jobs that those people would then need to take. Same time in America, in the 60s, there was a real estate crisis, there was a financial crisis, there was the Vietnam War. So there was this huge brain drain, literally just people going to war, people were unemployed, people didn't have shit to do, people's finances were bad, a lot of people were in the shitter. Same time, America needed smart people, created this program to have Indian people come over there, and they were all educated, came over here in places like Alabama, Texas, wherever. Those people end up in motels, they ended up becoming doctors, they ended up becoming engineers. Now we have 2 or 3 generations later, the kids of rich kids, the kids of those people, the grandkids of those people running amok as American people. 2 things I want to go over. 1, we were right about right-wingers just hating immigrants, period, not just illegal immigrants. Because they're doing a victory lap about this H-1B visa thing. We are effectively barring high-skilled immigrants from showing up anymore. In addition to the low-skill ones employed by tech companies that pay nothing. The second thing is that unconfirmed, but it's apparent that a White House official said this only applies to new applicants, not renewals. However, this is already after companies like Microsoft put out letters like this saying you guys need to get back to the United States today. Just like a lot of Trump's policies, it's immediate, really confusing, and racist. And of course it has a giant humanitarian impact on working American families. She's taking honest working people's business trips and personal harassing vacations. the mum for money. We're going to meet her and her daughters again in a second. I've catfish scammers in India, in Sri Lanka, in Nepal. Now I'm here in the US. We're here at Times Square. And I'll show you what's going on down here because drinks are expensive. So some of these ticket guys Taiwan. in Taiwan. Acting stupid. And now, alright you guys. Today we are going to be looking at this guy from Egypt. He suffers daily from his body dysmorphia disorder. And as you can see, it destroyed his body. When he alright you guys. Today we are going to be looking at this guy from Egypt. He suffers daily from his body dysmorphia disorder. And as you can Zie je deze kill? Die kill heeft olie in zijn poa. Dat maakt die kill niet uit dat het nep is. Hij heeft niks opgetild. Hij heeft gewoon zo'n olies, die hebben ze ook in Brazilië. Volgens mij heb ik ook een paar van die Brazilianen hierop. Die spuiten gewoon een soort olie in hun lichaam en dan wordt het zo bol opgeblazen. En dat doen ze dan elke dag totdat ze neervallen. Letterlijk. Ja, let's see of ik, hoeveel ik ervan heb. Let's see it. It destroyed his body. When he falls into the biggest river of Egypt, they need to change the name of the river to the Nile. He has a big watch on his arm, but still he doesn't know when it's time to stop acting stupid. And now he challenges random people to an arm wrestle match. He is good at wrestling because he has wrestled with his insecurities all his life. Kijk die kill zijn armen, man. Wat voor... Ja, deze olie heet Synthol. Ik had al lang geleden, iets van 5 jaar geleden had ik al een video hierover gemaakt. Het heet Synthol. Maar deze Synthol, ja, je ziet zelf effect ervan. Yeah, man. His enemies just slipped because his hands were too oily. But anyway, he won the wrestle and now they call him Oil Armstrong. No matter how many times he beats people at arm wrestling, genetics always beat him. His ancestors built the pyramids and he can't even build a body right. People say he is fake, but he is natural in using oil. His body looks so funny, it makes him look like a bodybuilder's reflection in a spoon. And here he is to lift a little car. First he lifts the car, then he changes the oil and puts it in his arms. He is so strong they call him the Larry Wheels of Egypt. Oily wheels. Then there is this all-natural guy who has arms that... He is so strong they call him the Larry Wheels of... Kijk die kill zijn armen, man. Kijk die armen van die kill. En dus
Je vraagt je af of die keel geen ogen heeft of zo om te zien dat die Tory belachelijk is. Tory is te skaf op zulke, yeah, just saying man, let's see. Egypt, oily wheels. Then there's this all-natural guy who has arms that look like an egg. But the difference between him and an egg is eggs get laid. When everybody wanna be a bodybuilder, this guy wants to be a clown. He is not pumping iron, he's pumping oil run. His biceps stays fully contracted for the entirety of the range of motion. Now check out this Russian kid. He gets out of the car with flowers in his oily hands. Then he hands them over to the girl on the street. What he doesn't know is she works there. And then he's like, how do they smell? She looks at the flowers and then she says something like, they look beautiful, but they smell like they were grown in Chernobyl. The girl is cheerful and full of joy, and Russian kid feels all right. In this video, the Russian kid sits at home on his... Kijk die keel zijn armen, man. Kijk die anus van die keel. Kijk die poa van die keel, hoe het eruit ziet. En kijk zijn schouder. Dus die keel heeft gewoon olie genomen, in zijn biceps gespoten. En nu denkt die keel, het is goed zo. Oké. And he's not very happy today. He is not feeling all right because he received a letter from the US government. They say they found him and they want to invade him soon and take all his oil. First they will introduce him to democracy and then they will put him in jail. He won't be able to pass go and he won't collect 200. They want to play a game of monopoly with him. Заключение на момент осмотра признаков психических расстройств не выявлено. Многие врачи и не только думают все, что Кирилл хочет... The Russian kid is wearing a shirt of Philip Line, and when girls see his arms it's a quick decline, because he gives the same vibes as a stop sign. Blow your face away, make motherfuckers cave. Get your own motherfuckers, people in the days. In this space, I'm sniping in the red face. Spray mace in your face, nigga, happy days. Fire blaze, spit fire, it's a murder case. Ace round your neck like motherfucking lace. Bringing misery, y'all niggas can't handle me. Y'all wanna be chillin' and you better see. Crippin' niggas want spit a cash felony. Act like enemy, but really is enemy. Wanna test me like they did Kennedy. But I'm ready playing niggas like melody. Wanna test the flow, but niggas don't know. Bitch, I'm like ghost, y'all can't stop the glow. Too slow, no, yo, let me hit you some more. Spit fire the name, let me burn the whole fucking road. I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Say, don't fuck my girl, otherwise I'm out. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Say, don't fuck my girl, otherwise I'm out. Yeah, don't fuck my gang, I'll run you over like a tank. Nigga bangs in the man, you know what I am. With my slang, you hit blank, you try bitches bang. Wrap you over, cut you up like Son of Sam. Cause you can't, cause a man, don't you mini man. Don't hate nigga, cause I know you a fan. You will stank, you will end if you try blend. People one low, seconds let you overdose. Niggas try fight, but don't even come close. Do we shit they dog, do we shit they suppose. Every time I chill, niggas wanna box still. Got your blood spilled, yeah, got yourself killed. Niggas think, but still don't know the deal. Real spit fire sneaking in for the kill. Deal seal, come and make y'all suckers need. Make y'all bleed, please. They get that aid. I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Yeah, nigga, I do my thing, give a damn what they hate. Say, don't fuck my girl, otherwise I'm out. Yeah.
spit man a place, we no friend for them. Any man come test, they will know we can. Judge fire we a place, yeah we come condemn. Fire, fire we a joke them. Fire spit man a place, we no friend for them. Any man come test, they will know we can. Judge fire we a place, yeah we come for them. Fire me place, judge me a praise, higher case, come boom like the bass. For it is what it is, me a burn up the place. Yes man want see the light, so me down on the gift. Let me praise me a cool, that's why I a glaze like ice. Me a fire boat, smoke them a give. Yeah, in order to die first, you will have to live. Don't you act if you don't know, cause this is my place. In a place you a think, but you down on the base. Every time me a spit tune, I come and get pissed. Me a fire like lava and cooler than fish. Yes, stupid motherfucker, enough of them I don't dig. Yeah, fire me a spit, me a break them like a stick. Yes, fires these niggas keep acting like this. Hey yo, fire, fire we a jokey them. Fire spit man a place, we no friend for them. Many man come test, they will know we can. Yeah, fire we a place, yeah we come condemn. Fire, fire we a jokey them. Fire spit man a place, we no friend for them. Any man come test, they will know we can. Yeah, fire we a place, yeah we come. Yeah man, anyone a test me, now never live a rest. Do your best, nothing less. Man step up now me nest. Them a think them a best, but big is not the best. Original bantan, me a sure me not get. Me a burn at the east, man burn at the west. Yes, if you know me bring me a belt and the best. Pull it best and the fly up, no they will crash. Got them like X, yo, stick them like that. Yeah man, anything me do must be worthy for the press. You can press, cause fire keeps any compress. Like the plague, like the best. Me not comfy contest, me not comfy compete. Really come down to steez, fire breeze, play for keeps. This is SPIT, skill for steel must be. So the peeps them I see, whom bleed, whom peace, who I go down the knees. Yo, fire, fire we a blaze. Jaja inferno of praise. Fire, fire, fire me a blaze. Jaja children burn the place. Hey yo, fire, fire we a jokey them. Fire spit man a blaze, me no friend for them. Any man come test, they will know we can. Jaja fire we a blaze, yeah we come condemn. Fire, fire we a jokey them. Fire spit man a blaze, me no friend for them. Any man come test, they will know we can. Jaja fire we a blaze, yeah we come to them. Fire, fire we a jokey them. Fire spit man a blaze, me no friend for them. Any man come test, they will know we can. Jaja fire we a blaze, yeah we come condemn. Fire, fire we a jokey them. Fire spit man a blaze, me no friend for them. Any man come test, they will know we can. Jaja fire we a blaze, yeah we come to them.
lo tremendo, violento, sacan un lirical como el pasar del viento. A los 120, o al niño enfurecido metiéndole la corriente. Yo soy como el banano de una cobra serpiente, mi adueño de tu mente, haciendo de ti chamacundamente. El micrófono checa, el lyrical killer and the flow. Por la triga, papá de la tarima, de la tarima. Dit is hoe wij doen. Ik ben hier om mijn money en succes wil ik hebben, ey. Dit is hoe wij doen. Het maakt niet uit wat je denkt, want ik doe wat ik wil doen. Ik doe mijn ding, dus je haat door. Terwijl jij loopt te haten, pak ik mijn dough. Leven als een baas en jij wilt door. Good life, oh so dope. Papa, soy el papa. Papa, soy el papa. Papa, leef als een baas. Papa, leef als een baas. Tranquilito, ya llegó el papá. Él te coca el micrófono y los ponía a llorar. A los que hablan de más, el que me va a parar. Todavía no ha nacido, please no hables más. Tú sabes que mi flow no lo puedes copiar. El talento que yo tengo es original. Yo soy la pesadilla o en el 2000 hecha realidad. Yo soy la medicina que domina tu vida. Si yo no fuera rapero, a mí tú no existirías. Y hoy que estoy pegando, tú me copias y me tiras. Te mata la ironía que esto no es fantasía. Dit is hoe wij doen. Ik ben hier om mijn money en succes wil ik hebben, ey. Dit is hoe wij doen. Het maakt niet uit wat je denkt, want ik doe wat ik wil doen. Ik doe mijn ding, dus je haat door. Terwijl jij loopt te haten, pak ik mijn dough. Leven als een baas en jij wilt door. Good life, oh so dope. Papa, soy el papa. Ik vind je lekker, maar je weet het niet. Helemaal gek als ik je weer eens zie. Ik ben dichtbij, maar jij weet van niets. Want jou al langere tijd heb je lief. Ik ga je zeggen, ik ben echt verliefd. Maar diep van binnen voel ik de grief. Maar schatje, ik ben zo smoor. Maar toch heb jij het niet door. Schatje, je stijl is zo. Papi, je stil is zo. Papi, je maakt ze zo. Je stijl is zo. Papi, je stil is zo. Ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent er wel een strakke. Ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent er wel een strakke. Samen met je lachen. Schatje, kan ik maar gewoon rustig naar je toe stappen. Strakke gevoelens willen steeds maar niet zakken. Maar de situatie is daar nog geen makken. Moet ik je keer maken dat je aan mij gaat plakken. Een roos van geven, een taart voor je bakken. Wat het ook is, het geeft ook niks. Wat er nu is tenminste nog iets. Maar jou van mezelf heb ik te vlies, yeah. Want je stil is zo. Baby, je stil is zo. Want ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent er wel een strakke. Ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent er wel een strakke. Oh, yeah. Hey, ik weet je lekker, maar je weet het niet. Helemaal gek als ik je weer eens zie. Ik ben dichtbij, maar jij weet van niets. Want je al langere tijd heb je lies. Ik ga je zeggen, je bent zo mooi. Maar onze kast is zo groot als nooit. Hey. Want ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent echt wel een strakke. Ik wil je nakken, ik wil je pakken. Ik wil je straffen, want je bent echt wel zo.
yeah, wah, yeah, wah, yeah, yeah. Yeah, bring it on, spit where I bring you down. Let's bomb, got that shit, I'm making you close for your song. In the back, I'm claiming the brown, be announced. I'm coming in, I'm melting you down. Bring it on, spit where I bring you down. Let's bomb, got that shit, I'm making you close for your song. In the back, I'm claiming the brown, be announced. I'm coming in, I'm melting you down. Yeah, bang, fucking some random mouth. Spit where I'm a fucking mouth. Busting my song, bright and loud. Spitting my shit, I have no doubt. Drop suckers from another sound. Fucking jack, wanna fuck with me. Spit where it's VIP, people close me. I'm a murder DL, but like your son, be a niggas got nothing on me. Never skill me, all I've been so far, y'all. Y'all better till your jumps, my skill, that's my skill. Money came, but still, you mean I'm laying lame. They will be slain like rope in a catch. Play on, spit where I'm bringing you down. Let's bomb, got that shit, I'm making you close for your song. In the back, I'm claiming the brown, be announced. I'm coming in, I'm melting it down. Bring it on, spit where I'm bringing you down. Let's bomb, got that shit, I'm making you close for your song. In the back, I'm claiming the brown, be announced. I'm coming in, I'm melting it down. Yeah, niggas wanna go bullshit. You really want me to prove it? Big movies, abuse this. Spit fire is bullshit. Hitting you with a new level, darker than a Rubens. Bringing the hits exclusive. A new ship, I cruise it. I'm not here with a full claim. Got need the new flame. But see you fucking lose. Left your music, I'm losing. You two-step, you do this. I'm lyrically abusive. I can't be refused. No, yeah, bring it on. Spit fire, bring it down. It's on. Got the shit, I'm making you close for the song. In the back, claiming the brown, be announced. I'm coming in, letting it down. Bring it on. Spit fire, bringing it down. It's on. Got the shit, I'm making you close for the song. In the back, claiming the brown, be announced. I'm coming in, letting it down. Yeah, you don't want me doing violence. Fuck with be silence. The beat back my friend. Don't you think that I'm like them? Don't want to come in my hand. Every man then get me the man. Can't comprehend this when I left. Bring that man, I'm upset. I'm worse than the pistol man. Stepping in is the black death. Coming in with full contact. This fucking bullshit on that. And niggas like the young. Fuck my bitch on you damn back. It's a fucking wrong black. Spit the shit that you let go. Spit fire, bring it down. It's on. Got that shit, I'm making you close for your song. In the back.
gewoon pijn. Soms doet het gewoon pijn. Soms doet het pijn niet te zijn wie je kan zijn. Je doet je best, ja, op jacht naar succes. Je zit naast mij, maar luistert naar de rest. Nee, je begrijpt niet mijn situatie. Deze woordjaal brengt lyrical invasie. Een ieder die vecht begrijpt de relatie. Succes en pijn in combinatie. Maar ja, geen keus, dus maar participatie. Je pakt wat je wil, soms vraag je dus maar niet. Gelicht moet je dwingen, maar wacht geen occasie. Voor dat ene moment was dan een ovatie. Maar soms doet het gewoon pijn. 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 Moet er zijn wie je kan zijn. Soms doet het gewoon pijn. Als je echt op blijft je pijn. Soms doet het gewoon pijn. Soms doet het gewoon pijn. Problemen om je heen, overal als ik zie. Sinds geboorte zag je het meteen. Reizen maar, je bent dood als je niet weet. Daarna focussen je gelijk met een speen. Een gecreëerd leugen voor iedereen. Het leven wat ik zie is gewoon extreem. Het leven wat ik zie, nee, is niet een lieve een. Maar nu ben je slechts voor het zachte getraind. Waarom nou liegen, ja, zeg me meteen. Ja, soms doet het zo een pijn. Ja, soms doet het zo een pijn. Soms doet het gewoon pijn. Om te zijn wie je kan zijn. Soms doet het gewoon pijn. Word je echt op blijf je gein. Soms doet het gewoon pijn. Doet het gewoon pijn. Doet het gewoon pijn. Soms doet het gewoon pijn. Het leven is geen grap, daarom verlaat je gelaag. Je draagt je net de pak, al zit het nog zo krap. Had je moeten leren van je mam en pap. Was je profiel aan of je valt in een gat. Worden wat je wilt is slechts maar bedacht. Doe maar met ze mee of je valt van de trap. Denk niet te veel na voordat iets in je hoofd nam. Elke moment die je doet gewoon als een klap. Want pas na de pijn, dan niet je pas pijn. Ja, die krijg je eerst de pijn. Om te zijn wie je kan zijn, krijg je eerst de pijn. Die krijg je eerst de pijn. Als je echt op blijf je gein, dan doet het gewoon pijn. Om te zijn wie je kan zijn, dan doet het gewoon pijn. Als je echt op blijf je gein, dan doet het gewoon pijn. Dan doet het gewoon pijn. Om te zijn wie je kan zijn, dan doet het gewoon pijn. Als je echt op blijf
En ala de man say taki imo sehat. Yere. O maybe si wasi mailong kway niya peso mar. Anga gwanda boya frintere. Isref sap sumame taki. Original banti food. Just say nigga. If je bakru da akruis de inbeeld a ankra ino manja. Ya bife angana lembe taki kakatake kay bebe teken sani danyen ke wasi abaka busi kakabe kaka. Buller. Na meg me bigi Harris King boy. Ya bitch kaka. Yare?
Ja man, hij val op taki. Desem jukaka di be denki de betekent wasani a buler mai go dape. Guai familie nefo. Me ai bali sefi adum du sanikba. Ugba taki ya ugi man. Ye jompo ko teke post. Yeah, ugba taki. You buler. You bitch kaka. Te ye lul da me kokosija nog moro. Yang ai da kaka be kaka. Ne de ye go washa wisi nengia bakasani. Viandanga ma pampa ulo you bitch. O koulo vriendje mij konsile ke betekent wasani shim sabi. Largwa dat je bitch nigga. Kakabe kakayogos danga lembo takome ma pampa sanifta ma fami. Kaidu fi fami di bedu bondu agonta posi. You buller. Une frede de kande de frede you. Hey, mine frede de kande de frede you. Yang een beetje atori, hè? Hey, dat mi bekari nek bate ye lul na la de me kon kosi yere. No wankina no def desansa ye denki dape. Ere tok na tengi frinche man. Ya buller asama be wasi ya kakabe kaka. Ere tok na bitch kaka gomiti mangai pa. Te ya gang dana gang. Aso wete ken dise. You bitch kaka faggot. So wakakatrama oso sani bodkar di fi mangai pa. Kara? John potek slag soma. Bitch ass nigga. Ala de ma pe bali wenti ma pikinenge de nacho so no itim gasa ma besabi den so tu sande. Yere tok te ye den ki ye taksa na lembo dape. No lul nefo. Yere lembo a buller yunanga mana buller gomit kakanaki. Kakanaki a kakabe kaka tampona ibai. Bitch kakabakru. Buller. Ap tatake kuna sanya abif goski fi bikana abi danga ma. Kakabe kakana mi bulu nati de natama en you helemaal niet you bitch ass nigga en ano Brunswijk met takia o althans Brunswijk na igualembo de maar po itaki dat die just say a nigga.
Unele speki buller ja, imakabi wa miljoen jari gis refi tussen je oren. Ja, ngai ma. Waloka konku jukaka. Konku jukaka enke fosite de ki kofete ki nenge ya buller metegi te walesi. Ya bitch kaka anenge wasiu. Bikai na gansama.
En amandi me taki ai be kete taki bigi toli te igi fami be visite be laucha kakanaki be abi flongo. Saide gansa ma be ye pidi be abi fa. You buller, ja bitch nigga, kakabe kakakabuller konku buller. Kali gwanda, waisi funa wansani eta igi manga idate yeto ya sopimo. You kakabe kaka, aki findet. Komu ori dape. Hey Mia, saja duyete. Just saying nigga. Yanga kakanaki go hatu afi kandat se ya no jayo dwing. Yere? Ina afi safe ya isi faye deno. Yanga ibala. Kakabe kaka tweedehands. Oren dat se baka muurboy. Just saying nigga. O arki wan fordonk. Apoko jana wan oorupok of 2008. Let's release it and listen to it once again. Waarde, maar het leven is een harde te zwaar. Sinds Balkenende is het alleen maar een lende, een bende. Vroeger kon je wenden, nu geld nemen met rente voor de euro. Wist ik hoeveel ik spende, cadeautjes kon je zenden. Vele gezinnen in je pap met krenten. Al die met de pensen, hebben wat ze wensen. En denken niet aan mensen, rijden in een band niet. Of meest in de benzen, dingen dat ik grenzen. 2000 aan mijn middelvinsen, de dansen. Ze kennen geen grenzen, les kan je venden. Het leven is gewoon op met deze Harry Potter. Ik wil niet grap zijn, maar het is een motherfucker. Het zegt echt niet zo kan het echt niet. Want de commercie is een moderne bandiet. Die zijn ook op straat, maar zo weinig niet. Het beleid van nu is een groot stuk te drie. Dus doe ik liever business dan praat ik maar wie. De as van het paard vind je niet langer op straat. Maar in het apparaat, er is geen te verlaat. Wanneer de land vergaat, geen wietje met je maat. Het beleid van nu is een compromis. Kandem guasantigo want to lazy moro. Figo de lip dape. Yere? Kandem go dape fi anganga kakanaki guanga laimbe. Just saying nigga. Ukakabe kaka. Ayude kai jukaka. You buller. Hey, ja, je doet als een pola. Je bent bitch en ik kan niet met je rola. Nee, doe niet alsof me homar. Mistake, fucking man, fucking toga. Ja, homar, je bent een pola. Oga, je bent krank van de dopa. Van de sosa's, beter een doba. No man, wat je daar denkt, no kan. Je loopt met hoofddoek, maar je bent geen straatman. Fucking boeder dat je bent, jij maar pang. Why mijn gezicht, maar je bent echt geen gang. Voor de nacht valt op de deur, bang. Ik blaas je pang en blaas gewoon straan aan. Denk je nou echt dat je dit aan kan? Ja man, als je denkt mag je klaar
Suriname is niet waar jij bent, hè. Want misschien denken jullie dat jullie zijn te dom. Suri betekent niet Suriname waar jij bent ook. Hoe don't to missie. De sandem skifi de Suriname janga de sande heeft niks met jullie te maken. Achterlijkheid. Just saying. So stupid. I know. Hey, ja, je doet als een pola. Je bent bitch en ik kan niet met je rola. Nee, doe niet alsof me homar. Mistake, fuck you man, fucking poga. Ja, homar, je bent een pola. Poga, je bent klank van de dopa. Van de sosa, zoek beter een joba. No man, wat je daar denkt, no kan. Je loopt met hoofddoek, maar je bent geen straatman. Fucking boeder dat je bent, jij maar pang pang. Waai mijn gezicht, maar je bent echt geen gang gang. Voor de nacht valt op de deur, bang bang. Ik blaas je pang pang en blaas gewoon stranang. Deze past meer bij jou. Verrader. Kakaka bitches. Agrani saya suku go suku nakakana kakakana kyondo ide dini baku daya isi itu masa di kaba. Next ini tromboy mikami takiso bataki. De maya so ataki jabi Dyson piki manawa fu de piki fu japo idu wansan giden ke de shami aso de lo jalus wel law mi asabi you up yere ne de mi ka bai le ke famye taigi fam de taigi de tama kan de iden ki mi asi you asen stem shi you buller yere anga gwa dat si yanga ibala kakabe kaka bitch nigga yere ikaboy ya buller. Go anganga limbo visserik dape, want je bent hetzelfde. Birds of a feather, they flock together. Go leer des aan dati. Abo timbo kakalasi bele kiboy. Ya bitch nigga. Heeft sangay. Man di ki sama abusi neye kope wakamang. E dingi sopyanga. De gwanda. Ya kakabe kakaina na wangadu. Go aksi ma.
Kakana kita kai broko de manda se de kombakane de kai de man bok broken. Jullie zijn een stelletje bok broken bitches. Bok broken bitch niggas, man. Let's listen to this. Just saying. Not a little youth when you mess up the hood. Every day you want shoot, but you baby love food. Helps slow you down and it's nothing you will do. Slap you in the face and rough you out too. Make you sleep and stone until you turn blue. You shooting at the hood while your man got no clue. Them got many wars if you got something to prove. There is no old gunman, them all lost them Jews. Them had many warnings, but they are refused. Big man, big man, big man, big man, acting like little children, hanging down the ball and them shooting the bridge. Big man, acting like little children, smoke them ganja and them shooting them brother. Big man, acting like little. Teye furus masani ofim har plakwan traman vi mandali bidaim vertantak yu na buler in de malek mi buku. Kande ino be miti malek mete. Da u verstantaki na kulturu. U kakabe kaka.
maar het lukt geen. Ik breek meteen de been, dus geen jaar harder dan steen. Ik claim gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook train, daarom kom goed getraind. Jij neem het aan, hoor het aan, heb je al in de richt staan. Op de baan, op de laan, want ik laat je in je baan. Levens vallen staan, maar sommigen blijven gaan. Dweilen met open kraan, kerels gek op de bek. Want de been blijft ver, echt helemaal gestoord als ze denken dat je het redt. Ja, ze geven wel die box, maar je haat als de pers. Reken yes, leven slechts. Iedereen wil de fame en ieder is best. Ja, geklest iedereen in de game succes. Maar ik zoek het daarboven voor je eigen pot stoven. Ik heb nooit in de mijns mogen geloven. Om de fame, maar het lukt geen. Ik breek meteen de been, dus geen jaar harder dan steen. Ik claim gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook train, daarom kom goed getraind. Ja, heet om de fame, maar het lukt geen. Ik breek meteen de been, dus geen jaar harder dan steen. Ik claim gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook brain, of op de speen. Ik kom goed getraind, of de status is de brain. De shame, de game is gemeen en niet algemeen. Het is zoiets als liefde, ja man, iets dat je meen. Ween, want de game is ja en blijft op speen. Ook wie koningsafklim krijgt het soms extreem hard zwaar. Ze zeggen het maar kijken toch raar met de tijd daar. Reken maar, niemand wordt gespaard. Doe niet naar, doe niet gaar, stop de hatelijke staar. Want ik snij als een schaar, neem het waar, wordt geklaard. Game is hard, moet ik wijzen, dus bang achter te blijven. Moeders als wijven, hun eigen nooit prijzen. Ondervinden lijven, ja jou doen bezwijken. Ze wijzen om in shit om te kunnen komen kijken. De game is gemeen, ja en niet algemeen. Die shit die ik spit voel je tot in je teen. Om de fame, maar het lukt geen. Ik breek meteen de been, dus geen jaar harder dan steen. Ik claim gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook train, daarom kom goed getraind. Ja, heet om de fame, maar het lukt geen. Ik breek meteen de been, dus geen jaar harder dan steen. Ik claim gemeen in de game en dat niet alleen. Het werkt ook train, of op de speen.
lang, man, is niet zo zijn. Ik breng de fire als de makels, het cherubijn. Kill spit de fire, maar het is niet als de main. Gewoon te zijn, wat ik raak, wordt de main. Spit fire, blijft ziek en hij blijft flame. Sinds Jimboy tijd was op het fucking plane. Ik flow als de rain, man, ik flow als de oorlog heen. Mensen worden van jou overal waar ik aan leen. Jury als een zee, dat voor elke fucking zween. Pijn, geen scheen, ik werk je binnen als een leen. Check mijn krachtlijn, ik weet, ik maak je chagrijn. Ik ben de man, ja, de baas op jouw vesting. Check jezelf, wat je doet als van kan. Check jezelf, wat je doet als van kan. Check jezelf, wat je doet als van kan. Check jezelf, wat je doet als want zomaar lul, zal ik gewoon moeten kissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Maar chat die ligt klaar en dan doe ik om bloed te wissen. Zomaar lul, zal ik gewoon moeten kissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Doen kills als bitches, resteer ik rechtenissen. Ja, kills die willen deze mogen die gedachten wissen. Zomaar lul, zal ik gewoon moeten kissen. Volwassen motherfuckers doen gewoon als mee bewissen. Je zou bijna denken dat die kills zitten pissen. Wat je doet als van kan. Check jezelf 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 wat je doet als. Ja man, ik chill overal, rondje te spijkenissen. Wie respect verliest, zal ik zijn gedachten opvrezen. Wie risico wil nemen, moet zelf beslissen. Zelfs als het moet, klek, de loop kissen. Ik reageer op jou, al mijn fucking hechtenissen. Wie wil mag, gissen, slijpt ze als bitch. Ze denken veel te zijn, maar ze zijn geen hindernissen. Want zomaar lul, zal ik gewoon moeten krissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Maar chat die ligt klaar en dan doe ik om bloed te wissen. Zomaar lul, zal ik gewoon moeten krissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Check jezelf wat je doet als van kan. Check jezelf wat je doet als van kan. Check jezelf wat je doet als van kan. Check jezelf wat je doet als van. Want zomaar lul, zal ik gewoon moeten krissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Maar chat die ligt klaar en dan doe ik om bloed te wissen. Zomaar lul, zal ik gewoon moeten krissen. Geen fucking tijd om te lopen, kiezen pissen. Ik was de kaan, is een klek, de loop kissen. Doen kills als bitches, riskeer ik hechtenissen. Zomaar lul.
Real story entertainment. Kill. Weet je dat vele kills niet eens uit mogen? Van hun tangen? Ja, real. Van hun smaak. Luister naar Spitfire. Hey, zet je bent op flex, zet je bent op kop, maar ik kan er niet tegen dat je zeur aan mijn kop. De emmer is nu helemaal vol tot de nok. Hier draag ik een broekschat en jij draagt de drop. We hebben het aan de stok, ik heb het liever op een knop. Lang genoeg aan gewacht en mijn geduld raakt op. Zet de stop, want ik ga gewoon nu de straat op. Ja, leuk is het wel, maar met je raakt in de slop. Als ik niet wil luisteren, dan verandert het slot. Je maakt ons kapot, wat je doet vind ik zot. Je zegt opgerond, dus hebben we weer mot. We proberen maar ik zie geen schot. Smaakjes kunnen slangen zijn en hebben hun complot. Ze lachen maar serieus kapot. Zat je liefde gaat naar u. Zat je ja ik ga naar u. Zat je vandaag ga je naar u. Zat je ik ga niet naar u. Zat je ja ik ga naar u. Zat je liefde gaat naar u. Zat je vandaag ga je naar u. Yes. Ze dachten naar mijn kruis, ik stap daar niet met mijn huis. Ze gooit alles eruit, maar het is toch haar huis. Ze zegt ik maak je kapot, jouw lieve walk kruis. Dat heeft ze geleerd van overal de huis. Ze stapten naar de brug, dan gooit het bang van het fornuis. Als het goed komt, denk ik toch dat ik maar verhuis. Want door zulke smaasvolle pills in geluid. Zoveel drama, je had het in je fluit. Als je weg wil lopen, pak ze je bij je kruid. Dus je blijft toch maar, je wilt niet dat ze wil. Als laatste poging, dan zie je dat ze brult. Maar vindt ze een ander, word je zeker in geweld. Maar voor vandaag ga ik naar u. Zat je liefde, ik ga uit. Zat je ja, ik ga uit. Zat je vandaag ga ik uit. Zat je ja, ik ga uit. Zat je liefde, ik ga uit. Zat je vandaag ga ik uit. The one see me fire, the boy the dance tire, smoke for the lick one kaya cup, the pam pam panya, the one see me fire, the boy the dance tire, smoke for the lick one kaya, make it red and a fire. Boy ma pusar ding, wanna dedicar ding, dirik bakbar ding, arting, markis met fire king in a ring, mutation uno dwing, mamo bossy hair cray, walking water make it swing, lick a ling, me if fuck, the boy mo for crow, make the long bro like song, make the kong one the tongue, me na stong. Them boys a full leg pong, nooit moro dos dong. Them boy wanneer fong fong, man along double long. Die echte kango kong, alle vriendje in chong. Wie is vredelijk afjo? Wanneer wal she me fire, the boy ding ding taya. Smoke for the leg one kaya kap, the pam pam panya. The wal she me fire, the boy ding ding taya. Smoke for the leg one kaya, make it right and a buy. The wal she me fire, the boy ding ding taya. Smoke for the leg one kaya kap, the pam pam panya. The wal she me fire, the boy tires, no poder le cuancayas, me sende el street tire. Boy mi kofo papa ting, te jere mis ting, o me ma e biggie spin, me e brokote na ting, no one test a captain, ax ting, bax ting, de was I think in a ing, boy lo kon tek ping, mi na toy guna ping, ano moy, dem lo sen, tempo sing, me mustang, visa de one two, visa one, visa two, me go to lo control. So my long, so my book, so my doro, so my movie. And the one we shit fire, the man, the tire, smoke for the lip, one tire, cap, the vampire, the one shit fire, the boy, the tire, smoke for the lip, one tire, the killer, and a buyer, the one psycho fire, the boy, the tire, smoke for the lip, one tire, cap, the vampire, the one shit fire, the boy, the tire.
Ja, maar je weet zelf, deze is voor de kills. Die naar andere mannen kijken, kijk naar vrouwen kill. Huh? Word niet boos, word rijk. Ja, dit is voor de pong niggas wie de schoen past. Kills zeggen te komen halen, maar het is poppenkast. Al jaren komen klaren, maar blijven in de kast. Je likt om meer kakken en zuigt om meer pie. Je speelt om meer biggie, maar kom niet boven mijn knie. Ongeschoten en dom is alles wat ik zie. Beter doe je gewoon, want je weet waar ik woon. Wil jij de priester testen, ben je nu begrijp ik elke ochtend boos. Kansloos, geen brain en je future blijft zo. Kansloos, young tong niggas kom niet te close. Kansloos, naar mannen wil je kijken, oh no. Kansloos, je weet zelf elke ochtend boos. Kansloos, geen brain en je future blijft zo. Kansloos, je bent achterlijk dom en zo. Kansloos. Koude bitch niggas willen doen als chicas. Elke fucking euro in het land koopt een pipa. Je speelt om een sikkie, maar je kijkt naar Chichi. Denk niet ziek te zijn, speelt geen pampagetti. Rijn maar naar me toe, kill en voel de machete. En speelt geen schutter, want je bent Lilliputter. Test de fucking fire en word doodgeknuppeld. Je speelt om een duur, maar je huis staat te huur. Nu begrijp ik elke ochtend boos. Kansloos, geen brain en je future blijft zo. Kansloos, young tong niggas kom niet te close. Kansloos, naar mannen wil je kijken, oh no. Kansloos, je weet zelf elke ochtend boos. Kansloos, geen brain en je future blijft zo. Kansloos, je bent achterlijk dom en zo. Kansloos.